Welkom bij deze speciale aflevering van Digitale Duurzaamheid van de Nieuwe Wereld. Een serie waarin we stilstaan bij de volhoudbaarheid en leefbaarheid van ons digitale universum. Een speciale aflevering dus vanuit het Scheltema-complex te Leiden. Als afsluiting van een jaar waarin we een reeks hebben gemaakt in samenwerking met consultancybureau InOP en stil hebben gestaan bij digitale duurzaamheid. In deze aflevering gaan we in op een brandend thema van dit moment, samen met een vijftal deskundige gasten. Decentralized Finance, DeFi, een gedecentraliseerd financieel systeem. En we willen dit onderwerp behandelen aan de hand van 3 blokken. En u zult het vanzelf merken, daar schuiven verschillende gasten voor aan tafel. In het eerste blok staat grofweg de vraag centraal, waar hebben we het eigenlijk over? Dus mocht u niet precies weten wat DeFi is, u hoort het zo dadelijk. In het tweede blok zullen we stilstaan bij de vraag, wat betekent dit voor onze instituties, voor onze financiële instellingen? Wat zijn de gevolgen van de opkomst van decentralized finance? En tot slot, in het derde blok, willen we met elkaar nadenken over de vraag, wat betekent dit voor u en mij als gewone burger? Wat voor kansen zijn er, maar ook wat voor gevaren liggen er wellicht in besloten? Goed, we gaan dus van start met het eerste thema. Wat betekent het eigenlijk? En daarvoor zijn 2 deskundige gasten aangeschoven aan tafel. Welkom heren. In de eerste plaats crypto Bert Slachter, zou ik bijna zeggen. Crypto-deskundige. Je hebt ook samen met je broer net een nieuw boek uit, hè? Zeker. Over deze thematiek. Ja. We gaan het niet alleen over crypto hebben, maar over de bredere context, waar crypto ook een deel van is. Welkom. En ja, ik moet zeggen, geloof ik, betalingsexpert. Ja, Die zijn er inmiddels ook, hè? Betalingsexpert Simon Lelyveld. Ja, van harte welkom. We gaan van start met het eerste thema. Bert, ik begin met jou. En jij zal ook weer als eerste de tafel gaan verlaten dadelijk. Dus neem de tijd en neem de ruimte. Ja, waar hebben we het eigenlijk over wanneer we over DeFi spreken? En wat betekent crypto in dat geheel? Ja, goede vraag. Want vaak dan beginnen we bij DeFi, maar het is goed om te weten waar het een onderdeel van is of waar het uit voortkomt. En DeFi staat voor Decentralized Finance. Finance is het Engelse woord eigenlijk voor financiële dienstverlening. Mm-hmm. En decentralized, dat is waar we het even over moeten hebben. Waarom noemen we decentralized? Ja. Waarom is decentralisatie belangrijk? En daarvoor moeten we eigenlijk even terug naar de vraag hoe we digitaal bezit of digitale eigendommen aan elkaar kunnen overdragen. Hoe kun je ervoor zorgen dat je digitaal bezit hebt? Kun je ze een voorbeeld geven? Nou ja, je kunt het hebben bijvoorbeeld over geld, maar er zijn allerlei vormen van digitaal bezit. Dus vermogenstitels zoals aandelen of pensioenaanspraken of leningen zouden onder kunnen vallen, maar ook diploma's of auteursrecht van mijn boek zou ook een digitale bezitting kunnen zijn. Digitale kunst of items die je in een game hebt of je reputatie. Dat zijn allemaal identiteitsgegevens. Ja. Alles wat een waarde heeft en wat op een of andere manier geïdentificeerd wordt. Kijk, we kennen bijvoorbeeld concertkaartjes al een tijdje. Ja. Dat zijn eigenlijk ook digitale bezittingen. Het is niet veel meer dan een QR-code. Dat is gewoon digitaal. En die heb je in een app of in een mailtje en die laat je zien en dan mag je naar binnen. En er is een bedrijf die dat beheert, die houdt in een register bij. Nou, dit concertkaartje is gekocht door Bert Slachter, dus dat kunnen we nog eventjes controleren. Ja. En dat is eigenlijk altijd al decennia hoe we dit probleem oplossen. Namelijk, je maakt een centrale partij de baas over de administratie waarin we bijhouden wat van wie is. En dat is namelijk nodig bij digitaal, want in tegenstelling tot de fysieke wereld is het niet vanzelfsprekend dat je iets digitaals überhaupt kunt overdragen. Want het hele mooie van digitaal is dat als ik iets digitaals aan jou geef, bijvoorbeeld een foto of een document, dan heb jij hem, maar ik heb hem ook nog. En welke van die 2 is nou het origineel? Dat weet je niet, omdat de kopie en het origineel identiek zijn aan elkaar.
Nou, dat losten we dus altijd op door iemand de administratie te laten bijhouden, een bank of een notaris of een overheid of een techbedrijf. En die zegt dan van, nou ja, dit is van Bert, dat is van Ad, weet je, dat is van Simon. En als ik dat dan, ik geef iets aan een ander, dan werkt hij de administratie bij. En dan weten we van wie het nu is, wie nu de eigenaar is van dit digitale eigendom, van dit digitale geld bijvoorbeeld. En de allereerste die dit probleem oploste om dit te doen zonder centrale partij, is Bitcoin geweest. Dat is eigenlijk in essentie de uitvinding van Bitcoin. Dat een grote groep mensen, een bijna onbeperkte hoeveelheid mensen die elkaar niet kennen, niet hoeven te kennen, niet hoeven te vertrouwen, die zelfs elkaars vijand mogen zijn, dat die samen consensus bereiken over wat is van wie. Hoe ziet de administratie eruit? Nu gaf je dat voorbeeld van bijvoorbeeld een kaartje van een concertgebouw. En je kan er natuurlijk twee dingen in onderscheiden. Enerzijds bijvoorbeeld de betaling, mijn bestelling die ik doe. Anderzijds hun administratie, waarin het gaat om de relatie die zij hebben. Waarin zij bijvoorbeeld een barcode aan mij geven waarmee ik eventueel binnenkom. Hè? Ja. En je kan zeggen, nou ja, we hebben, laten we zeggen, over die betaling. Daar hebben we natuurlijk altijd een centrale organisatie gehad. Maar over dat onderdeel van die, laten we zeggen, die private relatie, die is ook altijd veel meer privaat geweest. Zeker, dus het zeg maar, de ticketbedrijf, die hield eigenlijk de administratie bij. En het probleem, of het aardige van zo'n ticket is dat als er één iemand binnen is, dan wordt de tweede die met dezelfde QR-code aankomt geweigerd. Dus dat is niet zo'n probleem. En het is ook niet zo'n probleem dat het een bedrijf is die misschien ooit failliet gaat. Want als het concert voorbij is, boeit het ons niet meer. Dus er zijn best wel wat digitale bezittingen waarbij dit nooit zo'n punt was. Maar als je digitaal bezit wil, dus bijvoorbeeld digitaal geld, of we hadden het net even over aandelen of auteursrecht, daarvan wil je dat dat bezit niet afhankelijk is van een derde partij, van een centrale partij. Ja, dus het gaat ook echt om dat principe van zekerheid. Ja, van onafhankelijkheid van een andere partij die bijvoorbeeld failliet kan gaan. Of kan stoppen te bestaan, of die zijn regels kan aanpassen. Kijk, bij een fysiek object, dus als ik dit kopje heb gekocht en IKEA gaat failliet, dan houd ik mijn kopje gewoon nog. Het is niet zo dat als IKEA failliet gaat, alle kopjes wereldwijd ineens verdwijnen. Maar met digitaal is dat in principe wel zo. Als je een digitaal bezit hebt dat wordt beheerd door een partij en die partij stopt te bestaan, dan is eigenlijk het digitale bezit ook weg. En dan is die administratie er niet meer. Dus wil jij digitaal bezit dat wereldwijd overdraagbaar is en wat misschien 10, 20, 30, 100 jaar bestaat, dan zul je het niet afhankelijk moeten maken van iemand, van een enkele derde partij die administratie bijhoudt. Nou, en dat is eigenlijk waar we voor staan als wereld, dat we steeds meer bezit digitaal maken. We hebben het over de metaverse, we hebben het over allerlei ontwikkelingen dat steeds meer digitaal, steeds meer waarde digitaal wordt. Ja, en dan ben je dus geïnteresseerd in een gedecentraliseerd systeem, want dat is, dan komen we bij DeFi terecht, dat is de uitvinding van Bitcoin. Door eigenlijk het beheer van die administratie te decentraliseren, dus te verdelen over een ontzettend grote groep partijen die niet gecoördineerd worden, kun je dus dat digitale bezit eigenlijk dezelfde soort eigenschappen geven als fysiek bezit. Dus je kunt het van de ene aan de andere persoon overdragen, zonder dat er iemand tussen komt. Nou ja, en je kan natuurlijk ook zeggen, maar dan ga ik ook even over naar Simon. Neem nu bijvoorbeeld de banken. Wij hebben ook een stelsel ontworpen, bijvoorbeeld ook met garantstellingen, dat mocht een bank failliet gaan, toch de overheid voor een bepaalde mate garant staat om te voorkomen dat bijvoorbeeld mijn digitale geld als burger verdwijnt. En je zegt eigenlijk, nu hebben we een systeem waarin er überhaupt geen overheid meer nodig is voor die garantstelling, want het zit in de techniek zelf, in de aard van eigenlijk dat financiële product zelf. Klopt, dat is eigenlijk de technologisch gezien de doorbraak geweest die Bitcoin ons heeft gebracht. En met datzelfde werkingsprincipe kun je dus allerlei andere, want Bitcoin ging in eerste instantie over geld, over digitaal geld. Maar je kunt er dus ook allerlei ander soort digitale bezittingen op gaan bouwen. Nou, als je het dan hebt over decentralized finance, dan heb je dus ditzelfde principe wat Bitcoin bij geld deed, heb je dan bij financiële dienstverlening. Dus dan heb je het over lenen en sparen en handelen en verzekeren en allemaal dat soort zaken die je dan dus gedecentraliseerd oplost. Met andere woorden, het collectief
met elkaar komt tot overeenstemming over hoe het nou precies zit met wat is van wie en wat is waar eigenlijk. Oké, Simon, al aangekondigd. Hoe kijk jij naar deze ontwikkeling? Is dit inderdaad toekomstmuziek? Ik weet dat jij ook heel erg historisch kijkt en vergelijkingen trekt. Hoe bezie je dit? Nou, ik denk wat ik boeiend vind om te doen is te kijken naar, want het gaat eigenlijk over, een belangrijke impuls wordt gegeven door de techniek en de technologie. Ja. En als je kijkt naar de technologie in het bankwezen, dan kun je vanaf jaren 60 vorige eeuw zien dat een enkel aantal grote partijen die kapitaalkrachtig zijn, de investeringen kunnen doen om digitalisering tot stand te brengen. En in dat patroon zie je de banken voorop lopen. Dan zie je als eerste fintech, als het ware, Visa en Mastercard, met toenmalige namen, de netwerktechnologie gebruiken om op de markt te komen. Je ziet Swift met de netwerktechnologie op de markt komen. Over welke periode hebben we het dan? Even 1970 zitten we dan. 1970, oké. Dus ik begin even even een stukje terug. Fijn. En dat doe ik omdat van belang is dat informatietechniek een bepaalde prijs heeft. Nou, die prijs is steeds naar beneden gegaan. Dat betekent dat de beschikbaarheid van techniek steeds groter wordt. En dat de unieke marktpositie die je hebt door die kennis over die techniek te hebben, afbrokkelt. Dus een steeds grotere groep spelers en entiteiten in de samenleving is in staat met techniek aan de slag te gaan. Nou, dat zien we eigenlijk op allerlei domeinen. Op allerlei, ik bedoel, zelfs dat wij hier nu zo'n programma maken en het op YouTube zetten, is ook natuurlijk een soort van emancipatiebeweging. Daar had je vroeger een hele omroep voor nodig, met de hele infrastructuur eromheen. En als je op die manier kijkt naar de positie van Bitcoin als techniek of de Bitcoin-blockchain als open publieke infrastructuur, dan kun je zeggen dat het kantelpunt markeert waar zonder enige grote investering vooraf, puur op grond van intellectuele kennis, een systeem ontworpen is dat equivalent is aan andere waardeoverdrachtssystemen. Een digitaal stempelsysteem, zo zou je het kunnen noemen. En afhankelijk van de context waarin je het gebruikt, kan dat een munt zijn of iets anders. Je kunt er alles mee doen wat je wilt. In de kern we zijn in de kern begonnen met Bitcoin. Maar de crux is dat je een openbare gezamenlijke administratie maakt. De machtsbalans is verschoven. De investering om het te kunnen doen is in principe heel gering. En dus er is een zeer toegankelijke open technologie die de mogelijkheid biedt om waardeprocessen die tot dan toe voorbehouden waren aan machtige spelers, nu ook huistuin en keuken in de huistuin- en keukensetting neer te zetten. En dat biedt een heel spectrum aan innovatie, aan nieuwe businessmodellen maakt dat mogelijk. En zo zou je hem in de tijd kunnen positioneren. En het decentralized gedeelte heeft dan vooral betrekking op het feit dat het niet langer één partij is, precies wat Bert zegt, die even de administratie bijhoudt, maar dat je met een groep in een open source cultuur, een open source community, een administratie kunt bijhouden. En dat opent nieuwe mogelijkheden op alle terreinen. Daar komt het eigenlijk op neer. Ja, en als je dat nou breed historisch bekijkt, is het dan echt sprake van iets volslagen nieuws? Of zijn er toch wel parallellen aan te wijzen? Ik bedoel, ik denk zelf bijvoorbeeld ook aan nota bene de Griekse oudheid. Dat men op een goed moment natuurlijk echt met muntgeld betaalde. En die waren ook onderling uitwisselbaar, omdat men eigenlijk edelmetalen gebruikte. Dus dan ging op een gegeven moment de stad wel zijn eigen munt slaan. Maar in feite was het niet gebonden aan die stad, dus niet aan die institutionele context. Zijn er ook nog andere voorbeelden in de geschiedenis waar je zegt van, eigenlijk zien we die. Want die echte centraliseringstrek, dat is natuurlijk echt van de afgelopen eeuwen ook, dat ze die overheden zo machtig worden. Je zou het heel, als je een superlange tijdlijn neemt, zeg maar, tot voor het moment dat er überhaupt betaald werd, dan kun je zeggen dat als je geen betalingsverkeer of geen betaalmiddelen hebt. In een ruileconomie bijvoorbeeld. Bijvoorbeeld in een ruileconomie heb je een ingewikkelde sociale structuur waarin iedereen precies weet wat hij van elkaar te goed heeft. En die structuren zijn van klein gegroeid, gestandaardiseerd, in samenlevingsvormen terechtgekomen, uiteenlopende samenlevingsvormen met uiteenlopende betaalmiddel. Maar dan is een betaalmiddel een gestandaardiseerd iets, vaak een gecentraliseerd iets. Maar als je op een heel grote afstand kijkt, dan kun je zeggen dat we nu met de techniek in staat zijn om eigenlijk de complexe sociale structuren die we vroeger in ons hoofd hadden, waarmee we precies wisten, al die relaties. Jantje is goed voor die en Jantje is goed voor die. Je zou kunnen zeggen dat eindelijk de techniek zo ver is dat we die structuren kunnen reproduceren. En dat je dan teruggaat, dan is de technische DeFi een soort van technische schil die reproduceert of probeert te reproduceren het complexe structuur die we vroeger in samenleving hadden toen er überhaupt nog geen geld was
Maar we toch nog steeds elkaar betaalden, maar dan op een andere manier. Nu wordt ook wel gesproken over de democratiseringsmogelijkheden die in DeFi besloten liggen. Nou, dat ligt een beetje in het verlengde van wat jij eigenlijk naar voren brengt. Dat is volgens mij ook voor jou een belangrijk ideaal. Tegelijkertijd denk ik dan weer, dat was ook het ideaal wat de hippies eind jaren 60 hadden met het breken van het informatiemonopolie van staat en overheid en markt door de PC, door de personal computer. Nou ja, je zou kunnen zeggen afgaande ook op de ontwikkelingen van de afgelopen jaren en heel de discussie die we hebben gehad ook, bijvoorbeeld naar aanleiding van de rol van Facebook in een documentaire als Social Dilemma, zie je ook dat het lijkt bijna eens een tegendeel omgeslagen. Hè? De markt en overheid hebben nu een zicht op wat die individuele consument doet en een greep daarop zoals nooit eerder vertoond. Hoe beoordeel jij zelf, zeg maar, die democratiseringstendens in dat DeFi, maar ook laten we zeggen, met schaduwzijde die je daarin ziet? Ja, laat ik zo beginnen. Ja, inderdaad. Dus het internet. Ja, de belofte is groot. Ik denk met name het internet. Dus je hebt het over de PC. Met name het internet. Dat is eigenlijk het moment dat het monopolie doorbroken werd van de hele grote mediabedrijven. Die eigenlijk dicteerden wat we voor het internet consumeerden aan nieuws. Eigenlijk dicteerden ze, dit is wat je moet horen. En verder hoef je niks te horen. Ja, op het dorpsplein kun je met elkaar beppen. En sinds het internet heeft iedereen de mogelijkheid om zijn podium te bouwen en zijn kanalen. En natuurlijk, dat lukt niet iedereen op hetzelfde niveau. Maar dat is wel heel interessant wat er dan gebeurt. En dan zijn er inderdaad allerlei bijeffecten. Allerlei negatieve bijwerkingen daarvan. Van de fabeltjesfuik en fake news. Ja. En dat we niet zo goed meer weten wat is nou waar. Maar ook big tech en de macht van big tech. Absoluut, ja. Dus dat zijn allemaal dingen die... En toch vinden we blijkbaar met elkaar dat datgene wat het internet brengt waardevoller is dan, dat weegt zwaarder dan alle negatieve bijwerkingen. Anders hadden we wel met elkaar gezegd, joh, we stoppen hiermee. Ja, Simon? Nou ja, dat vraag ik me af. Het blijkbaar argument vind ik niet zo sterk. Ik denk dat als je naar de samenleving kijkt, dat de incentives in de samenleving op hebzucht gebaseerd zijn. Dat die groter zijn dan de drivers om collectiviteit te vertonen. En dat in die context, als het internet als techniek opkomt, in potentie een hele hoop democratiseringsmogelijkheden bestaan. De digitale stad, wet openbaarheid bestuur. Er zijn allerlei mooie kanten die je uit kan gaan. Zo wordt het ook verkocht, hoor. Maar en dat is ook zo. Die mogelijkheden zijn er. Maar in een context waarin hebzucht zwaarder weegt dan solidariteit, en het verdienen van geld en het kunnen verdienen van geld zwaarder weegt, zie je een democratiserende technologie in feite tot een machtstechnologie verworden. En dat is het spannende van dit moment. We hebben nu weer een kantelpunt rondom die gezamenlijke administratie. Een soort nieuw kantelpunt bovenop het internet. En de theorie maakt een hele hoop mooie dingen mogelijk. En de vraag is, gaat die hebzucht ons dan toch in een dystopie brengen of komen we in die utopie? Zouden we dat eens kunnen doen voor de aardigheid? Dat je zegt van, dus enerzijds een utopisch beeld schetsen. Van, dit is nou heel mooi. En dit is echt die democratie zoals jij het in ieder geval in gedachten hebt. En misschien dat jij een paar kanttekeningen kan plaatsen vanuit het hebzuchtmotief. Van welke machten komen daar weer op? Ja, dus je introduceert het internet en dat is in eerste instantie is dat nog een hele egalitaire vrijplaats. En als je dan 20 jaar verder kijkt, dan zie je dat er 4 techreuzen zijn die eigenlijk alles beheersen. Dus dat is beweging die dat is de facto gebeurd. Dat is de facto gebeurd, het is gewoon te observeren. En wat men dan nu zegt, van weet je, eigenlijk zou, en dat noemen ze ook wel Web 3, dat is dan een interpretatie van onder andere DeFi, maar ook NFT's. Weet je, dus dat je eigenlijk cryptografisch over eigendommen gaat beschikken in plaats van dat het in databases zit van techbedrijven. Dat zou daar weer een soort van tegenwicht tegen kunnen geven. Ja, en een utopisch beeld is dat uiteindelijk elk individu weer al zijn eigen eigendommen, zijn digitale eigendommen zelf in bezit heeft. Dus dan moet je ook bijvoorbeeld denken aan persoonsgegevens, identiteitsgegevens. Die zitten nu allemaal in de database bij Facebook. Die weet alles van je. En dat je als individu weer zelf beslist wat je van jezelf onthult en aan wie en op welke manier en op welk moment. En alleen maar datgene wat strikt noodzakelijk is. Dus dan zit je meer te denken in de technologisch gezien in de self-sovereign identity hoek. Maar dat zijn ook digitale bezittingen. En dus gebruikt dezelfde technologie.
Maar dat betekent als je moet bewijzen dat je 18 bent, dat je niet of ouder dan 18 bent, dat je niet je geboortedatum hoeft af te geven, maar dat je een cryptografisch bewijs kunt geven dat je daadwerkelijk ouder bent dan 18. En daarmee onthul je niet eens je geboortedatum, maar alleen maar dat je ouder bent dan 18. Dat is een heel simpel voorbeeld van iets waarmee de macht terugbrengt bij het individu. Die is weer in bezit van zijn eigen identiteits- en persoonsgegevens en andere digitale eigendommen. Dus ook bijvoorbeeld je geld en je aandelenportfolio. En die liggen niet meer bij een bank die de facto kan zeggen: ik cancel jou of je moet je zo gedragen, anders raak je je toegang kwijt. Maar dat is gewoon weer in je eigen bezit. We zien dat tot op zekere hoogte de huidige QR-code, ook waar het gaat om het coronabeleid, ook op die manier wordt ingezet. Hè? Dus tegelijkertijd hebben we natuurlijk ook het gevoel dat daarmee een soort van macht, in dit geval van overheden, enorm is toegenomen. Maar jij zegt van ja, maar dat vraagt dus dan ook wel om een andere soort regelgeving. Ja, nou kijk, uiteindelijk kan een natiestaat natuurlijk zelf de regels bepalen. En als je het daarmee... Wat zou nodig zijn in dit stadium? Als je dat ideaal van jou wil realiseren? Dat zou in dit stadium gewoon kunnen. Dat kan op dit moment. Dit zouden we nu kunnen gaan. Kijk, uiteindelijk, de technologie is nog vreselijk jong, hè? Ja. Maar uiteindelijk zit het in Nederland in ieder geval best in ons DNA hier om voor dit soort dingen te vechten. Hè? We hebben ook voor netneutraliteit bijvoorbeeld gestaan. Kijk, en als een overheid uiteindelijk besluit om heel erg ver te gaan in surveillance, ja, dan kun je daar als bevolking alleen nog maar in eerste instantie via de parlementaire weg en uiteindelijk via een revolutie iets mee doen. Oké, Simon, hoe kijk jij naar deze utopie? In technische zin zie ik hem helemaal voor me. Dan denk ik van ja, je kunt heel mooi self-sovereign identities bouwen. De vraag is of je in de economische machtscontext die er bestaat, wat er van overblijft en of er niet een stukje collectiviteit verloren gaat dat meer is dan de optelsom van de individuen. Want ik kan een verzekeringsproduct neerzetten wat zeer fijnmazig prijsstelling doet, op het individu gebaseerd, in een self-sovereign setting, waardoor de verzekeraar niks weet over degene, behalve dan dat hij voldoet aan de criteria die hij nodig vindt. Neem postcode, leeftijd en allerlei andere dingen. Voor mijn part, neem DNA of iets anders, want je krijgt de toegenomen techniek, betekent ook dat jij stukjes van je DNA beschikbaar zult hebben. Dus ontstaat er een economische context waarin op een super anonieme wijze toch een uitermate individueel eigenlijk het concept van verzekeringen verdampt. Omdat de verzekeraar uitsluitend nog uit de markt individuutjes vist op puur afgeschermde wijze die lucratief zijn. En dan heb je dan een tweedeling gemaakt van mensen die ook niet precies weten waarom. Want ze hebben een super veilig model waardoor ze alleen maar weten, ja, ik krijg het niet of ik krijg het alleen voor deze prijs. Ja. En als je dat overzicht kwijtraakt, dan Computer heb je... says no. Maar het aardige is van decentralized finance dat de mensen die dan uitgesloten worden door die verzekeraars wel met elkaar alsnog weer een nieuwe pool van vermogen kunnen starten. Dat is precies het punt waar het misgaat. Dat is waar de economische belangen groot worden, waar het vermogen van de overheid om dat te controleren en te reguleren beperkt is en waar de overheid extra alert moet zijn om te zeggen, wacht even, hier gaan dingen mis. Want de natiestaat als regelgever is niet in staat om wereldwijde platformen met hun kracht voldoende tegenspel te bieden. Ze doen hun best, maar dat lukt niet. Dus de centrale vraag die je te stellen hebt bij de nieuwe technologie en de nieuwe vormen is, hoe ver vind je dat je met de technologie mag gaan? Waar ligt de grens tussen individualiteit en collectiviteit? Waar ligt de grens tussen autonome techniek en wie is er verantwoordelijk voor die autonome techniek? En zo kun je een aantal vragen stellen. Een hele hoop vragen zijn al behandeld, maar een aantal unieke vragen moeten nog op tafel. Nou wordt er heel vaak gezegd van ja, de regelgeving die loopt achter de feiten aan. Hè? Dus half wel, half niet. Ja? Dus, ligt toe? Misdaad is verboden ongeacht de techniek die je gebruikt. Ja. Dus er is een hele bak dingen die we gewoon niet oké vinden. En of dat nou met nieuwe techniek of oude techniek gebeurt, ja, dat boeit niet eigenlijk. Er zijn, bedrog is bedrog en diefstal is diefstal. Moord is moord. En ik word een beetje moe van de techno-nerds die zeggen, ja, maar het is een unieke techniek, het is nooit geweest, er heeft nog nooit iemand over nagedacht. Dan denk ik, ja, wegwezen. Dat is onzin. Er is altijd een categorie, per definitie valt alles al onder een bepaalde wet. Ja, dat is, per definitie. Dat is het klassieke voorbeeld van het elektriciteitsdiefstal. Hè? Was het 19e eeuw geloof ik, dat iemand elektriciteit aftapte en zo. Ja, dat is eigenlijk niet strafbaar, want het is geen zaak. Ja, maar dus je hebt wel vertaalslagen te maken bij nieuwe techniek. Hoe moet ik het dan lezen? Maar de kunst is om uit te vinden wat zijn de
cruciale nieuwe vragen die we hebben. De nieuwe vraagstukken die we hebben is de te grote wereldwijde platforms met te veel gebruikers. Het vraagstuk wat we hebben van machts- en geldconcentratie. Het feit dat Elon Musk en Bill Gates gewoon te veel geld hebben. Die hebben in geopolitieke termen de macht van een zeer belangrijk land in de wereld. En wil je eigenlijk wel dat er in de wereld dergelijke mate van machtsconcentratie kan bestaan? Maar zou je niet dan kunnen zeggen, en dat is mijn vraag aan jou, juist in zo'n ogenschijnlijk democratiserende structuur komen gewoon juist private machtsconcentraties op. Die denken van, oh lekker, geen overheid die mij op de hielen zit. We hebben hier een spel. Die moet je inperken met spelregels vooraf. Maar die spelregels zul je dus op het niveau van de natie moeten maken. Dat is wel, dat wel. Veel andere opties hebben we natuurlijk niet. Hè? Dat zijn de instrumenten die we hebben. Kijk, in essentie is de technologie... De Verenigde Naties, alsjeblieft. We hebben gewoon de mensenrechten, grondrechten op VN-niveau neergezet. Ja, maar dat zijn wel naties die daar uit vrijwilligheid in meedoen in zo'n VN of in een andere supranationale instelling. IMF zou je natuurlijk ook nog, weet je. Natuurlijk kan dat, maar uiteindelijk de technologie is de ultieme vrije markt, zou je kunnen zeggen. Want iedereen kan een broncode van een decentralized finance dienst programmeren en online zetten. En dan kunnen alle andere mensen individueel besluiten om daar wel of niet mee te interacteren. En dan zou je best allerlei dingen kunnen zien, zo die Simon net noemde. Hè, dat er een protocol is, een verzekeringsprotocol straks gebouwd, een DeFi-dienst. Ja, waar je alleen maar aan mee kan doen als je laag risico hebt. Dat kan zijn, dat kan gebeuren. En wat moeten we daar tegen doen? Nou ja, dan zou je... Want dan ondermijn je eigenlijk het hele verzekeringsprincipe. Ja, dan zijn er dus in de crypto scene zijn er mensen die zeggen vanuit de libertaire hoek van nou prima, want de staat die moet sowieso zich nergens mee bemoeien. Maar je zou ook kunnen redeneren van de kant van het hele idee van een staat is dat je een collectieve verantwoordelijkheid hebt om op te komen voor de kwetsbaren of de zwakken. En dus gaan we vanuit dat perspectief alternatieve diensten opzetten. Is dat nou nog te realiseren binnen het niveau van de staat? Ik bedoel, je laat die notie nu vallen. We hebben het natuurlijk over techbedrijven die gewoon al qua bruto nationale product de omvang hebben van een staat en zelfs nog groter zijn dan wat kleinere staten. Is dat een reëel, of ga je dan toch naar aggregatie? Ja, misschien kan China dat, misschien kunnen de Verenigde Staten, misschien Europa als geheel. Ja, China die zal het gewoon willen managen. Dat is wat ze nu doen ook. Ja, dat is heel simpel. En die zijn niet zo voor decentralized finance volgens mij. Nou ja, die zullen hun eigen zijn ook bezig met hun eigen decentralized finance. Hun e-renminbi die deze winter waarschijnlijk als digitaal centrale bankgeld live gaat, is ook programmeerbaar. Wellicht dat ze daar dingen mee willen. Ook met hun handelspartners in de New Belt and Road Initiative. Maar als je even kijkt naar het openbare, zeg maar het open source alternatief. Ja, kijk, door de historie heen, denk ik, hebben verschillende partijen zich bezig gehouden met de zwakkeren. Dat was het dorp, het was de kerk, het is nu de staat. Misschien zijn er in de toekomst wel andere constructies die zich daarvoor verantwoordelijk voelen. Ik kan zover niet in de toekomst kijken. Maar het is een terechte observatie. Het is denk ik wel een belangrijke kanttekening. Want het betekent dat je eigenlijk op dit moment ook niet meer zegt van nou, de techniek alleen biedt de oplossing. Er moet toch op de een of andere manier een institutionele omgeving zijn die dit in goede banen leidt en optimaliseert. En de vraag wordt dat natuurlijk, hoe ziet dat eruit? We moeten gaan doorschuiven, Bert. Want dit is precies ook het thema wat we met twee volgende gasten willen aansnijden. En dus ik wil eigenlijk naar voren roepen de oprichter van InOP, Douwer Liglama. En de hoofdeconoom digitale zaken van de ING, Teunis Broosens. Hartelijk welkom, heren. Ja, jullie hebben het eerste deel van de discussie ongetwijfeld gevolgd. We hebben het natuurlijk al over instituties. En daar zijn we toch ook bij uitgekomen. Laat ik toch eerst maar beginnen met jou, Teunis. Hoe kijken de banken, hoe kijkt ING naar deze toch wel revolutionaire ontwikkeling die gaande is? Is het einde van de bank? Zo'n vaart gaat dat nog niet lopen, denk ik. Nee, maar we kijken er met grote interesse naar. Het is
heel nieuw. Hè. Ik denk zeker vanuit bankair perspectief worden financiële zaken heel anders gedaan in DeFi. Ook vanuit toezichthouders wordt daar natuurlijk met veel interesse naar gekeken. Dus vooral heel veel interesse. En ik denk voor de lange termijn ligt er voor banken echt een vraag. Welke rol wil en kan je spelen in dit nieuwe veld? Absoluut. Nou, daar moeten we het ook over hebben. Toch nog één persoonlijke vraag. Hè? Een jaar of 10 geleden werd hier een beetje lacherig over gedaan. Je hebt natuurlijk helemaal van begin af aan meegemaakt hoe dit opkwam. Is het lachen jullie vergaan? Neem je het toch wel heel serieus als beweging, de hele DeFi? Of blijft het nog steeds een marginale ontwikkeling? We nemen het serieus. Hè. Er is ook al jaren geleden wel een werkgroep ingesteld binnen ING. Ik denk binnen andere banken ook. Dus er wordt wel serieus naar gekeken. Maar je ziet wel, en zeker het afgelopen paar jaar... in de stroomversnelling komt het echt in de stroomversnelling. Ja. Dat zie je ook. Ja. Douwe, hoe kijk jij eigenlijk... want jij loopt ook wat jaartjes mee, ook in de financiële sector... Hoe kijk jij naar deze hele ontwikkeling? Heeft het jou verrast wat er is gebeurd de afgelopen jaren? Nou, niet echt, maar dat is net als je daar al wat tijd in meeloopt. Het is echt wel een evolutie, maar als je niet oplet dan lijkt het alsof het allemaal heel snel gaat. Het gaat ook echt super snel. En fase waarin we nu zitten, is de afgelopen 2-3 jaar zijn er... eigenlijk functies die eerst door instituten werden gedaan, zoals geld uitlenen, geld sparen, dingen wisselen met elkaar. Die kan je nu ook door stukjes software laten doen. En die software is van niemand. En dat gegeven, dus, en dat wordt nu gedaan door gebouwen met mensen en er moet allemaal dingen mee gedaan worden. En een deel daarvan kun je nu al zien werken. Als financiële markten. En dat is natuurlijk een fascinerend fenomeen. En het is echt niet zo dat alles ermee zou kunnen. Hè. Maar het idee was er. En dan hebben ze 6-7 jaar geleden hebben mensen die visie gehad. En nu is het er en groeit het hard. Dus de afgelopen 1,5 jaar is het $200 miljard in dat soort financiële diensten geraakt. En dat groeit nog elke dag. Dus dat is heel extreem fascinerend. Dus DeFi, zoals wij er hierover praten, is het inderdaad... kan het heel bedreigend zijn voor traditionele functies. Tegelijkertijd zie je natuurlijk dat de rol van banken in dat betalingsverkeer, met name waar het gaat ook om toezicht, om illegaal betalingsverkeer, eigenlijk alleen maar gegroeid. Hè? Dus je ziet natuurlijk wat de afgelopen jaren ook de opgaven zijn voor banken om te kijken naar of er sprake is van criminele gelden, witwassen enzovoort. Je zou zeggen, daar heeft DeFi allemaal wat minder last van. Hè? Is dat een... of zie jij dat anders? Nee, kijk, in die zin wordt DeFi gewoon behandeld als gewoon Fi. Dus iedereen dezelfde spelregels. En laat ik dan maar zo zeggen, ik denk dat banken rond dat opsporingsgedoe, rond witwassen en terrorismefinanciering ten onrechte in een soort stadswachtrol gedrukt worden dat door is de overheid. Toch allemaal hand. Ja. En dat gaat ook gebeuren met DeFi. En je zou mogen hopen dat het feit dat DeFi die hoek ingedrukt wordt, een tegenbeweging en een tegenbesef tot stand doet komen. Dat is ook vanuit de Universiteit van Amsterdam nu een vrij groot onderzoeksproject wat laat zien dat hele stadswachtgebeuren van al die transacties zitten controleren, te snuffelen allemaal. Dat gaat allemaal gewoon nergens heen. Dat is gewoon een structuurfout die we 20 jaar geleden gemaakt hebben, waar we de banken enorm mee belasten, waar we de samenleving mee belasten. Duizenden mensen inmiddels waar iedereen mee gek maken, die tot gevolg heeft dat mensen uitgesloten worden. Dan komt er een rechter aan te pas om te zeggen, het versturen van luiers naar Syrië is geen terrorismefinanciering. Ja, dan is er gewoon ergens, hebben we een verkeerde afslag genomen. En ik denk dat dit het moment in de tijd is, ook als die technologie kantelt, om nog eens op de resetknop te drukken en te zeggen, wacht even, daar gaan een paar dingen even iets niet helemaal meer oké. Laten we daar overnieuw over nadenken. Want de consequentie die je nu elke dag in de krant kunt lezen, is dat je niet meer kan overboeken naar partij A. Want de bank vindt het niet fijn dat deze partij geen betaalrekening meer kan krijgen. Die kan dat niet meer, die kan dat niet meer. En allemaal met het vlaggetje wegens risico, wegens reputatie. Ja, dan verniel je de openbare infrastructuur die het betalingsverkeer en het bankwezen is. En als je dat met het gewone bankwezen doet en je transplanteert die regels ook naar DeFi, dan verniel je dat daar ook. Dus dat
overmatige institutioneel vormgeven. De verkeerde afslag die we hebben genomen, die wissel moeten we even terugzetten. En dan kunnen we weer netjes, kunnen we ook voor de DeFi een rustige route kiezen, denk ik. Ja, absoluut. Het is er wordt al heel snel geroepen, ja, het is nieuw, dus regulering was ook in het eerste deel van dit gesprek kwam dat naar voren. Maar je kunt zelfs voor sommige aspecten misschien minder regulering nodig voor dit soort dingen. Dit hele geval van wordt het goed aangewend, de onderzoeken van klanten en dergelijke. DeFi heeft weer andere technologische aspecten, waardoor je misschien op een hele andere manier die controles in kunt brengen voor fout gebruik van dit soort diensten. Dus ik ben het helemaal eens met... maar jij zegt dat is een kwestie van tijd. We zitten nu op het moment dat gewoon gelijk... Tijd en mentaliteit vooral ook. Ja, de vraag is of het gaat gebeuren. Mijn hoop is dat er wissel omgezet wordt. Daarom, maar kijk, het lijkt me nogal een verschil. Hè? Nee, we zitten in een law and order fase en die wordt niet minder. En dat paart me heel veel zorgen, omdat je dan de samenleving in grote lijnen inricht onder een law and order model. Ja, je hebt maar de kindertoeslagenaffaire nodig om te zien hoe het mis kan gaan. Met alles wat er nog achteraan volgt. En ik denk dat dat een wake-up call zou moeten zijn om die law and order moment terug te draaien. Ja, tegelijkertijd hoor je natuurlijk ook wel dat men zegt, er gaat gewoon heel veel ook crimineel terrorisme geld om in heel de cryptosystemen. Dus bedoel, dat er zoiets een behoefte bestaat om, laten we zeggen, gelijke monniken, gelijke kappen. Dat lijkt me toch ook wel... Ja, maar even niet op flauw te doen, maar van die 4 jaar dat er bij ING witgewassen werd, zei het Openbaar Ministerie, we weten niet eens hoeveel miljarden het zijn. Dus de enige reden dat je het veel vindt bij crypto is omdat je bij ING niet kon zien hoeveel miljard het was. Die cijferdiscussie is zo super moeilijk. Ja. Er is in elke samenleving per definitie criminaliteit en daar moet je blij om zijn. Want de vraag wat crimineel is in een samenleving hangt af van de vraag wie de machthebber is. En in elke samenleving zal de crimineel en de machthebber gedefinieerd worden door de machthebber. En als de machthebber verandert, verandert degene die de crimineel is. Dat is een heel reaal politische blik op. Maar ik denk dat je een punt, vrije bewegingsruimte hebben. Dat bleek zo even ook al. Ja. Dat je wat dat betreft een uitgesproken realiteitszin hebt. Ik denk dat er wel een kern van waarheid in zit. Wat gaat de DeFi betekenen, denk je, voor het bankwezen? Want dat was eigenlijk al mijn openingsvraag. Zijn de banken over 5 jaar, zijn dat andere instituties geworden? Ja, ik denk dat er een nieuw soort diensten bij gaan komen en er zullen diensten afgaan. Ik denk dat de eindklant voorlopig er helemaal niks van gaat merken. Ik zie het meer als toen met telecom. Toen was ook voice over IP. 15 jaar geleden werd alle voice gedigitaliseerd. En wat kregen we? We kregen gewoon betere diensten voor minder geld. Per saldo telecommunicatie. En dus ik denk vooral aan de achterkant gaan we veel dingen zien. Want de financiële wereld is gebouwd op complexe infrastructuren die over de hele wereld een vertakkingen kennen. En dit soort technologie kan een hele hoop dingen overslaan. Dus je hebt gewoon minder lange ketens nodig om bijvoorbeeld effecten af te rekenen met elkaar, op betalingsverkeer te doen. Door die cryptografische uniciteit, die Bert al uitlegde, dat je eigendom cryptografisch kunt maken. Of schaars kunt maken. En dan kun je het ook verplaatsen. En dan gaan we eigenlijk naar een soort aantoonder economie. Want je gaat eigenlijk tokens aantoonder met elkaar delen. Terwijl de huidige financiële wereld is heel erg een IOU-systeem. Leg eens uit. Nou, dus als jij bijvoorbeeld een aandeel koopt in een Amerikaans bedrijf, dan staat er wel op jouw schermpje bij de bank, je hebt zoveel aandelen, maar in werkelijkheid, als je helemaal af gaat pellen, zitten er allerlei partijen tussen. En ligt er ergens in Amerika jouw aandeel in een kluis ergens. En dat is omdat het systeem dat allemaal juridisch met elkaar is afgesproken, kun jij ervan op aangaan dat juridisch gezien jij recht hebt op de dividenden en die aandelen. Maar er is wel een hele infrastructuur voor nodig die bij elkaar aan elkaar hangt van techniek, maar ook van juridisch en allerlei operationele afspraken. Dus ook weer een afsprakenstelsel voor dat soort dingen. Terwijl in de cryptografische wereld, als jij een aandeel hebt, dan gaat dat stukje vertegenwoordiging van die aandelen gaat gewoon bam rechtstreeks naar jou toe. En je slaat eigenlijk die hele keten die ook wordt verzorgd door die financiële of die instituties, die sla je over. Ja, en dat betekent dat je dingen sneller en voor minder geld kan doen. En daarmee hoeft de dienst per se niet te veranderen, voorlopig. Nou, dat is een gouden toekomst voor jou, want jij moet het mede vorm gaan geven bij ING. Nou ja, kijk, ik denk dat de rol van tussenpersonen, waaronder dus banken, die zal gaan veranderen in de DeFi-wereld. Ik denk niet dat die per se zal verdwijnen. Ik denk inderdaad, er zullen wellicht minder schijven zijn. Maar ik denk ook om een aantal fundamentele redenen blijft er wel een rol voor tussenpersonen. Dat heeft er ten eerste mee te maken dat
Je kunt inderdaad in de digitale wereld, heb je in principe geen tussenpersoon nodig om digitale activa, digitale bezittingen rond te schuiven en te administreren. Maar zodra het gaat over activa in de echte wereld, een huis bijvoorbeeld, of wat dan ook, ja, dan zal iemand of iets zal moeten verifiëren en indien nodig moeten afdwingen dat wat op de digitale administratie staat, dat inderdaad ook klopt in de werkelijkheid. Dus dat is eigenlijk heel die overgang naar de werkelijkheid. Ja. Dus de materiële, althans de werkelijkheid, dit is ook werkelijk, maar de materiële, de stoffelijke, gelokaliseerde werkelijkheid. Precies, en dat gaat twee kanten op. Dat gaat van de werkelijkheid naar de digitale wereld. Nou, daar heb je dan orakels voor in de digitale wereld, maar dat zijn toch een vorm van tussenpersonen. Maar het is ook andersom. Kan ik mijn digitale eigendom inderdaad afdwingen in de werkelijkheid? Ja, kan ik dat zelf of heb je daar uiteindelijk toch een bepaalde institutionele structuur voor nodig? Ik denk van wel. Het tweede reden is dat DeFi... Nou, maar misschien even voor mijn beeld. Dat betekent dus ook dat jullie rond die dienstverlening eigenlijk een belangrijke rol krijgen, precies in die overgang, zeg je eigenlijk. Ik weet niet of de banken dit gaan doen. Dit, wat je nu schetst, ja? Toch? Dat je zegt van ja, maar je blijft uiteindelijk met die omslag zitten dat goed geleverd moet worden of dat huis moet geleverd worden, dat er is, dat er notarissen zijn en dat jullie in dat netwerk, in de overgang naar die concrete wereld daar zul je toch tussenpersonen nodig hebben. Hè? En nogmaals, dat zijn niet per se banken, maar dat zijn toch instanties. Misschien in sommige gevallen is dat echt een publieke rol. In sommige gevallen is dat meer een private rol. In sommige gevallen er moet ergens een deur en een mens zijn die dat doet. Dat denk ik wel. Om een voorbeeld te geven, ook binnen banken wordt bijvoorbeeld geëxperimenteerd met handelsfinanciering op een blockchain. Maar bijna wordt gezegd van, handelsfinanciering, het gaat nu echt letterlijk met zulke telefoonboeken aan papier, die via de mail worden doorgestuurd, worden uitgeprint, ondertekend en weer ingescand en weer doorgestuurd. Een verschrikkelijk proces, al 200 jaar hetzelfde, behalve dat het nu via e-mail gaat, natuurlijk 200 jaar geleden niet. Dat kun je op een blockchain doen en dan kun je het allemaal decentraal administreren en dat is heel fijn in de context waarin je de exporteur ver weg zit van de importeur en er misschien wel onderling geen vertrouwen is. Maar uiteindelijk zal iemand toch moeten controleren of de container in de haven van Rotterdam is aangekomen en of erin zit wat de blockchain zegt dat erin zit. Nou, dat is een voorbeeld. Ik vind nog een ander voorbeeld, kijk, inderdaad, het is open source. Dat betekent de broncode van DeFi, van crypto. Het staat allemaal openbaar voor iedereen te lezen. Maar uiteindelijk heeft natuurlijk lang niet iedereen, is niet iedereen in staat om die broncode zinvol te lezen. En ook zelfs als mensen daartoe wel in staat zijn, zal niet iedereen daarvoor de tijd willen en kunnen vrijmaken. Nee, ik heb er geen zin in. Dus als jullie dat voor mij willen gaan doen... Ik heb er persoonlijk misschien soms wel zin in, maar ik kan het niet. Ik heb die kennis niet om die broncode. Dus ook daar, denk ik, is er ruimte voor... Sommige mensen zullen dat echt zelf kunnen en willen doen. Die mensen zul je hebben. En die mensen zijn ruim vertegenwoordigd in de mensen die nu bezig zijn in dit terrein. Maar ik denk eerlijk gezegd dat het een meerderheid van de mensen is die dat niet kan, niet wil. En die uiteindelijk toch liever dat overlaten aan een tussenpersoon. Nogmaals, niet per se een bank, maar iemand waarop ze kunnen vertrouwen om contracten en protocollen. Je zegt nu iedere keer niet per se een bank, maar mijn vraag was, wat wordt de toekomst van de bank? Ik heb geen kristallenbol. Kijk, dit zijn natuurlijk wel zaken waar banken ook naar kijken. Van, maar dat betekent dus dat jullie wel fundamenteel aan het nadenken zijn, ook over die toekomstige rol. Ik denk dat als instituut dit vergt, zo'n fundamentele ontwikkeling als DeFi vergt dat je daar op fundamenteel niveau over moet nadenken. En zeker ook als je dat samenpakt met inderdaad andere ontwikkelingen in de financiële wereld, zoals inderdaad ook centrale banken die denken aan het uitgeven van een eigen munt, de verdere opkomst van data, self-sovereign identity kwam hier al over tafel. Er zijn ontzettend veel ontwikkelingen die een bank echt nopen om terug naar de basis te gaan en te kijken wat is... Kijk, over 5 jaar is misschien wat snel. Kijk, wat denk ik heel belangrijk is, wat je aangeeft... Kijk, ook zo'n burger die wil uiteindelijk gewoon bij iemand aan kunnen kloppen. Dat kan een bank zijn, dat kan iets anders zijn. In laatste instantie is dat toch heel vaak inderdaad zijn overheid. We raakten er al aan. Hè? Als het niet functioneert, wil hij ergens een recht vandaan halen. Hè? Of zijn garantie krijgen. Simon, met jou, hoe zie jij die verhouding van banken en de toekomstige rol van banken versus bijvoorbeeld centrale banken en overheden onder invloed van deze DeFi?
Nou, je gaat de vraag krijgen als je allerlei gedecentraliseerde structuren krijgt, of dat private of publieke structuren zijn. Als je het in het geldverkeer neemt, dan heb je in feite zeg maar contant geld wat door de overheid wordt uitgegeven, waar een aantal waarborgen in zitten. In termen van anonimiteit onder andere, maar ook beschikbaarheid en inclusiviteit en analoge beschikbaarheid voor mensen die blind zijn of anderszins. Dus je hebt een aantal toegankelijkheidsaspecten rond digitale technologie, die we in de overgang van analoge samenleving naar digitaal nog niet helemaal hebben opgelost. Of waar in ieder geval we zien gebeuren dat naast de private varianten van digitale munten, door de Facebooks of alle andere partijen in de wereld, de vraag is, moeten de centrale banken daar niet ook een publieke variant tegenover zetten? En welke kenmerken moet die publieke variant dan precies hebben? En dat vraagstuk van rolverdeling en verantwoordelijkheid, dat is zich, als je naar het geldverkeer kijkt en de digitale economie, aan het uitkristalliseren, waarbij je per geografie een verschillende dynamiek ziet. Daar zie je een Chinese geografie die geopolitiek van aard is, of een Chinese insteek die geopolitiek Afrika willen veroveren en hun digitale yuan gebruiken om zo snel mogelijk het continent Afrika te kunnen koloniseren, zeg maar. En het liefst die andere continenten er ook bij. Dan zie je Amerika denken, dan moeten wij ook met een soort digitale munt komen. Europa is zich een hoedje geschrokken van Facebook. Ja. Dus die gaat nu ook als een dolle een munt gebruiken. Op afstand bezien is er een grote noodzaak. En dan gaat het weer terug naar de institutionele waarborgen die je moet neerzetten. De institutionele waarborg die je nodig hebt is dat mensen niet digitaal tegen elkaar uitgespeeld worden. Dat we de solidariteit tussen mensen niet verliezen. En dat alles voor iedereen toegankelijk blijft. Even voor mijn beeld, zeg digitaal tegen elkaar uitgespeeld. Doel je dan bijvoorbeeld ook op zo'n verzekeringsstructuur? Of waar we het net over je moet je voorstellen dat elke betaling, zoals het nu is, gevolgd wordt en gevolgd moet worden en vergezeld moet gaan van persoonlijke informatie. Van A naar B. En dat zal dan ook in de toekomst zo zijn. Dus elke betaling is een informatiedroom. En het interessante aan betalingsverkeer is dat je daar dus allerlei individuele informatie uit kan tappen. En de vraag is, moet je een waarborg neerzetten in publieke structuren, waardoor, dus of het een verzekeraar is of niet, er kunnen ook allerlei andere producten aangeboden worden die erop neerkomen van, als ik weet wat jij gedaan hebt in je betalingsverkeer, krijg je van mij propositie A, B of C. En de sleutel is dat je moet blijven borgen met de nieuwe techniek, dat wat er ook gebeurt, de diensten die we aanbieden voor iedereen toegankelijk zijn, ongeacht. Je moet niet ergens per ongeluk of per abuis of per ongeluk expres door een private partij in een hoekje geduwd kunnen worden. En dus zal de overheid die digitale solidariteit en samenhang en toegankelijkheid moeten borgen. En dat zie je bij die centrale bankmunt gebeuren. En de vraag is, gaat dat dan ook misschien op andere domeinen nodig zijn? Omdat je anders in het geweld van de digitale private economie wat dingen gaat verliezen. Dit is een heel belangrijk debat hoor. Dit is, want inderdaad, je ziet al dat die grote... dat vond ik ook al eigenlijk hoor, maar ga je gang. China, Europa en VS denken daar heel anders over. Je ziet inderdaad dat een aantal kleinere landen die gewoon wat meer vrijheid hebben wat dit betreft. Of waar de modus wat sneller malen, die gaan gewoon experimenteren. Als Salvador, waar bitcoin als wettig betaalmiddel wordt nu gewaarschuwd door de IMF, hè? Is dat wel zo verstandig? Is dat wel zo verstandig? Tegelijkertijd zie je Nigeria, het Caribisch gebied, de Bahama's die een centrale bankmunt ook al geïntroduceerd hebben. Ik denk dat de Turken er nu weer aan het vluchten zijn. Wie weet. Hè? Maar je ziet dus inderdaad dat er gebeurt van alles. En wat ik zeker in Amerika interessant vind, is dat je eigenlijk een openlijk debat hebt binnen het bestuur van de centrale bank daar. Moeten we nou een centrale bank dollar gaan introduceren? Of gaan we inderdaad de weg op van, we laten gewoon 1000 bloemen bloeien in termen van stablecoins, dus eigenlijk privaat uitgegeven munten. En dat is een heel fundamenteel debat over de rol publiek versus privaat. Maar ook hoeveel durf je over te laten aan consumenten. Hè? Ja, kijk, ik kijk er in die zin ook van op. Omdat we, als we de afgelopen jaren in ogenschouw nemen, en de enorme steunmaatregelen, maar ook monetaire politiek, maar ook rentepolitiek die het afgelopen, pak een beetje met name ook 20 jaar is gevoerd, ook als bestrijding. Je zou kunnen zeggen, op het moment dat we echt naar DeFi gaan, dan geef je als overheid ook dat sturingsinstrument in ieder geval uit handen. Je kan geen rentetarieven meer gaan vaststellen of zo.
Of gaat er iets heel hybrides ontstaan? Waarin, want is dit hele uitgifte van een digitale euro of een digitale dollar ook niet een poging om toch ergens greep te houden? Ook als overheden, ook om juist te kunnen sturen, dan specifiek waar het gaat om bijvoorbeeld financiële markten. Dat is absoluut een belangrijke motivatie. Hè? In China is de centrale bankmunt echt ook een deel van een poging om eigenlijk de controle wat terug te krijgen. Ja. Hè? Dat is absoluut waar. Ik denk in Europa speelt dat zeker ook een rol, inderdaad. Hè? Europa is zich, zoals Simon zei, een hoedje geschrokken van de plannen die Facebook had met Libra, wat nu Diem heet. Dus dat speelt een hele belangrijke rol. Kijk, wat DeFi nodig heeft uiteindelijk, is toch een reservemunt. De rol die de dollar heeft in de traditionele financiële markten. Zo'n munt heb je in DeFi ook nodig. Hè? En eigenlijk zijn stablecoins, die zijn nu in dat gat gesprongen. En wat eigenlijk een groot vraagteken is gaan overheden inderdaad op termijn comfortabel zijn met dat stablecoins die rol hebben. Maar een soort zoals vroeger zeg maar, de goudvoorraad als een soort ankerpunt werd gebruikt. En dan hier een soort stablecoin als een... Ja, of een munt die liquide is, dus die goed verhandelbaar is en waar iedereen gewoon vertrouwen in heeft, die houdt zijn waarde. Zoals goud dus. Ja. Een soort digitale goud. Een soort digitaal goud. Hè? En de vraag is, gaan overheden daar comfortabel mee zijn? Welke voorwaarden gaan ze daaraan stellen? Worden dat voorwaarden waaronder je inderdaad nog met stablecoins aan de slag kunt? Of worden het dermate restrictieve voorwaarden dat het businessmodel stablecoin eigenlijk niet meer uit kan? Of gaat de overheid inderdaad centrale bankmunten ter beschikking stellen die wellicht uiteindelijk ook op blockchain-infrastructuren beschikbaar komen, waardoor ze ook in DeFi kunnen worden ingezet. Het gaat de mens wel duizelen. Hè? Ik bedoel, dat is de realiteit, ongetwijfeld, maar dit is de wereld waarin we momenteel leven, kennelijk. Want zie jij ook dus al die lagen ook op een bepaalde manier interacteren. Dus overheden, centrale banken. Wat voor architectuur moet dit gaan worden? Is dit... Het is een kakofonie. Het klinkt een beetje als het Wilde Westen, dit, toch? Is het ook, ja, echt een kakofonie. Maar wat net, waar we het net over hadden, was eigenlijk scheiding van kerk en staat, wil ik zeggen. Maar scheiding van staat en geld. Ja. Want we zitten nu in een periode waarbij dat heel erg naar elkaar toe gaat. En deze beweging, daar zitten aspecten in die gaan over totale ontkoppeling van... Maar goed, wat Simon natuurlijk inbrengt, dus heel die vraag naar de bescherming van de burger. Ook die thema wat bij jullie natuurlijk ook belangrijk is rond het, laten we zeggen, de datasoevereiniteit. Die wilde ik inbrengen inderdaad. Ja. Want het gaat over soevereiniteit uiteindelijk. Want er is een hele mooie analogie met cashgeld. Met cash, als je cash hebt, ben je soeverein over je eigen geld. En je hebt de keuze om hem aan een dienstverlener, aan een tussenpersoon, in bewaring te geven. Zo zijn we ooit met bankieren begonnen. En dat waren eerst goudmunten en later maar. Dus en dan heb je altijd de optie om zelf je soevereiniteit te hebben. Nou, en we leven de afgelopen 30 jaar is die soevereiniteit van dat cash werd steeds minder, omdat we dat steeds minder gaan gebruiken. En nu door die centrale bankmunten, dat is een van de redenen waarom daar ook nog interesse in is gekomen, zou je dat weer terug kunnen brengen, waarbij dus buiten een bank, maar dan heb je een vordering op de centrale bank. Nou, dat is weer een ander soort geld. Maar in de crypto, als je dat dus in digitale assets kunt hebben, dan ben je echt helemaal los van een bank en van een overheid. Maar tegelijkertijd zie ik ook waar Simon natuurlijk aandacht voor vraagt is. En dan komen we toch een beetje met die parallelie van die PC met internet en de belofte van bevrijding, maar tegelijkertijd eigenlijk de ketens die worden. Want je kan ook zeggen, met dat cashgeld kan ik nog redelijk anoniem transacties doen, maar dadelijk in zo'n hele digitale infrastructuur met blockchain technologie. Als dat niet beschermd wordt, dan weten grote partijen echt alles van me. En krijg ik die verzekering helemaal niet meer. Dus ik heb juist een soort van structuren nodig waarin ik eigenlijk word beschermd tegen... Ja, dus die borging, die zullen we... Dat is een maatschappelijk debat wat speelt. Nu, het zie je rondom cash, daar heb je ook nog iets over geroepen. En dus dat ook een belangrijk element is voor mensen in het algemeen. En dat zou je ook in de digitale wereld kunnen hebben. Dus daar, We hebben al veel hoor, overigens. Ja. Het is niet, als je gewoon op de grondrechten van de mens kijkt, wat een overheid te doen heeft, wat de rechten en plichten zijn en de dingen die we weten al wat we belangrijk vinden. Want dat vind je gewoon in de verklaring van de rechten van de mens.
En daar moet je je oog op houden. Dat de dingen die we daar belangrijk hebben gevonden in een goede balans beschermen, ook in de digitale samenleving. Oké, dat is eigenlijk wat jij zo even zei ook, net als met criminaliteit. Want we weten eigenlijk al een heleboel. De uitgangspunten zijn eigenlijk helder. Maar de vraag is natuurlijk, en ik bedoel, dat hebben we ook in deze periode rond corona kunnen waarnemen, dat in bepaald soort crisissituaties of bij grote overgangen men vaak ook het zicht daarop verliest. Of dat men zegt, ja, maar dat werkt zo niet meer. Nu even niet. Het nadeel van informatietechnologie is dat de denkfout wordt gemaakt dat meer informatie leidt tot betere sturing. En dat is gewoon niet waar. Ja, het is namelijk ten eerste geen informatie, het is namelijk ruis, het is data. Ja. En informatie is het misschien eigenlijk helemaal niet. Je moet je afvragen, als dit de grote belangen zijn die ik wil beschermen, heb ik voldoende balans in mijn rol als overheid aangebracht om al die doelen die er zijn, goede zorg, goed onderwijs, goede publieke veiligheid, realiseer ik dat in een goede balans. En ik denk dat we kunnen zien dat informatietechnologie uitnodigt om solidariteit te doorbreken in plaats van te verbinden en te doen ontstaan. En dat law and order wel heel makkelijk wordt. En daar moet je op corrigeren. En dan kom je eigenlijk met een hele grote cirkel terug op een heel oud concept, wat we natuurlijk al lang en breed hebben. En dat is gewoon de coöperatie. We hebben al, los van de techniek, als je kijkt naar DeFi op een organisatiestructuur, er zijn gewoon op een gegeven moment boerengemeenschappen geweest die samen hebben besloten, als wij ons geld poolen, dan kunnen we die grote machine voor boer A kopen en 5 jaar later voor boer B en boer C. Kijk, dat konden we Simon, ik ga even vroeger, onderbreken. Het gaat nogal snel. Sorry. Nee, want dit betreft natuurlijk eigenlijk de vraag naar de grote infrastructuur. Dus we zien hoe de Chinezen dat op een bepaalde manier doen. Nou ja, jij gaf daar zo even al een voorbeeld van. Dat is bijna een soort neocolonialisme, waarvoor ook die digitale munt gebruikt gaat worden. Er zit ook juist een sterk centralistische trek zit daaraan. Nou, Amerika is ook heel erg aan het worstelen natuurlijk met zijn vrije markt en zijn big tech. En is op dit moment inderdaad het Wilde Westen, zou je kunnen zeggen. Europa heeft nog niet echt een stevige plaats bepaald. Lijkt ook wat kijk, er is een aanzet. Er is in bredere zin is er al een paar jaar duidelijk waait de wind tegen de big techs. Hè. Dat is zichtbaar. Dus die centralized is wel in Europa. Dus in die context, Europa werkt inderdaad ook aan regelgeving voor crypto. En eigenlijk in ieder geval een van de ideeën achter die regelgeving is, we willen innovatie bevorderen door helderheid te scheppen. Nou, of je dat helemaal realiseert met een heel pak regelgeving, daar kun je een discussie over hebben. Maar dat is in ieder geval een van de motivaties. Dus ja, we zitten daar wel een beetje tussenin. Maar Simon die komt met eigenlijk een voorstel. Die zegt, dat is een oude structuur. Niet voorbehouden overigens aan alleen Europa. Maar toch, Europa stond er ook wel bekend. Hè. Nederland ook met zijn middenveld, de coöperatieve structuren. En dat zijn eigenlijk ook, je zou kunnen zeggen, gemeenschaps- of vertrouwensrelaties. Relationele eenheden. Waar je misschien iets van die decentralized finance, iets van die blockchain technologie, juist misschien zelfs die oude ruilhandel in terug zou kunnen vinden. Zie jij daar een toekomst in? Nou ja, ik moet bijna denken aan de coöperatieve bank, maar dat is misschien verkeerd om hier in deze context. Ik vind het interessante vind ik dat op technologisch niveau is er inderdaad sprake van een decentrale benadering. Ja. En de stap die wat mij betreft te vaak gemaakt wordt, is dat decentrale technologie direct en automatisch wordt doorvertaald in decentrale governance. Terwijl hoe je governance en bestuur inricht, dat staat eigenlijk volledig los van de techniek. En wat we eigenlijk ook zien in de cryptowereld is dat er zijn een paar munten echt ook qua governance decentraal. De Bitcoin in de eerste plaats. Ja. Maar zelfs als je naar de nummer 2 gaat, Ethereum, kun je eigenlijk al een flinke discussie hebben. Is die nou qua governance eigenlijk wel decentraal of niet? Dus er is geen automatisme van techniek naar governance. Dat vind ik al een heel belangrijke. Dat gezegd zijnde, de coöperatie is natuurlijk op het eerste gezicht wel eentje waarvan je denkt van, goh, die past wel lekker op die decentrale technologie. Dat is wel een vorm die daar goed bij past.
Waar ik meer vanuit overheid, regulering, toezicht, wat ik wel als probleem zie, is niet zozeer voor coöperatie in het bijzonder, maar is dat ons hele financieel toezicht, regelgeving, is gebaseerd op het feit dat bedrijven een kantoor hebben met een fysiek adres, waar je een vergunning naartoe kan sturen, waar je een boete naartoe kan sturen en waar je een bezoek kan brengen als het nodig is, als toezichthouder. Terwijl natuurlijk dat nou juist in die decentrale technische context is dat een probleem. Als Europa zou zeggen, wij verbieden bitcoin, ja, wat ga je dan precies verbieden? Je kunt niet de vergunning intrekken van bitcoin. En dat is een probleem waar ik echt nog geen antwoord op heb gehoord. Behalve dan, we gaan de gebruikers aanpakken. We gaan de tussenpersonen, die er natuurlijk ook genoeg zijn in de DeFi-wereld, die gaan we aanpakken. Want ja, misschien toch om het wat concreet te maken. Simon, jij bracht het thema van die coöperatie in. We hebben het net ook gehad over die datasoevereiniteit. Dus ook als een breder concept dan alleen maar de financiële transacties. Hoe zou zoiets, wanneer je denkt aan een coöperatieve structuur, eruit moeten zien? Nou, ik zit nog even in de opmerking van Teunis. De puzzel die je hebt, zeg maar, is dat je per definitie een aanspreekpunt wil hebben. Voor iemand die een economische activiteit uitvoert. Of dat nou met DeFi-techniek of een DeFi-organisatie gebeurt. Wat je gaat zien... ik heb een intuïtie, die is de volgende. Er zullen allerlei structuren zijn. Ik denk dat op de een of andere manier, naarmate alles gedemocratiseerd wordt, we in de samenleving een probleem gaan krijgen. Omdat de regelgeving is gebaseerd op het idee, dit is de producent en dit is de consument en de middenman. Die rollen gaan wijzigen. En omdat die rollen wijzigen, kan iemand ook in een DeFi-structuur producent blijken te zijn. Maar op welk moment moet je een producent gaan aanslaan voor het feit dat hij producent is? Dus je hebt dan inkomstenbelasting, loon, inkomsten, werk uit overige dingen, of je bent een bedrijf. Je hebt een gradatie en je zult zien dat die vermenging van rollen heel groot wordt en dat het lastig wordt om dan te zeggen, maar voor dit deel van de activiteit moet je eigenlijk een bedrijf zijn. Dus je zult waarschijnlijk naar een soort Koninginnedag vrijstellingssysteem toe moeten, waarin je elke burger een stukje productieruimte van een ton geeft, wat hij, zeg maar, als het ware vrij van regelgeving kan uitvoeren, tenzij hij daarmee allerlei rare wetten overtreedt. Want anders dan moet je iedereen die een beetje voor zijn buren te veel bitcoin zit te handelen, onder het registratieregime voor cryptospelers in Nederland brengen. Omdat hij dat te regelmatig doet. Dus we gaan tegen een situatie waarin consumenten feitelijk ook, waarin iedereen ook producent kan worden, gaan we daar nog een vraag krijgen, hoe lossen we dat op? Kunnen we die vrijruimte creëren? En de andere vraag die we krijgen, als ik nou een DAO weet te maken, een soort juridisch construct waarmee ik de Amerikaanse grondwet ga kopen, wie vertegenwoordigt nou, oké, hier kan ik het geld verzamelen met een hele hoop mensen op het internet. Dan heb ik 2 managers die samen dat ding gaan kopen, die gaan bieden op de veiling en ze verliezen het. Maar wie vertegenwoordigt nou wie? En welke governance heb je hier? En kan het zo zijn dat die DAO-structuren, dus die centralized organisaties of die oplossingen die je hebt op het internet of op de blockchain, hoe kunnen die verwezen? Wie is verantwoordelijk voor als daar iets misgaat? En dan krijg je op een andere manier het vraagstuk van juridische vertegenwoordiging. Wie is verantwoordelijk voor het kind dat de ruiten bij de buren inslaat? Ja, dat zijn de ouders. Maar die vraag ga je in die digitale wereld krijgen. En daar heb ik geen antwoorden op. Maar ik kan ze wel benoemen als de uitdagingen waar we nog flink onze tanden in kunnen zetten, zeg maar. Hoe dan ook is het fijn dat er dan een overheid is met instituties die daar nog iets van kan vinden. Nou ja, het valt per definitie in een kader. Dus je weet van, dus natuurlijk kun je gelden bij elkaar brengen. Met crowdfunding kan natuurlijk ook. Je hoeft niet per se DeFi-techniek te gebruiken. Met crowdfunding van één entiteit kun je binnen gereguleerd kader in Europa best mooie dingen doen. Maar de moeilijke situatie is, wat als het allemaal token-based, mensen niet bekend, niet zichtbaar, hoe maak je die verbinding tussen de digitale wereld en de werkelijke wereld? Hoe borg je het vertrouwen daarin? Ja, daar zitten nog
Sorry, geen antwoorden. Dus dan blijft mijn vraag nog even staan, toch? Dus die hele relatie tussen... Je bracht zelf wat ik zou een coöperatie zou ik gebruiken. Precies, want een coöperatie geeft dan toch een vorm van helderheid. Zou je zeggen? Je moet lid zijn. Als ik het zou doen, dan zou ik een coöperatie... Dan zou ik wel een decentrale techniek kiezen... maar dan zou ik ook zeggen, dit contract betekent... dat je instemt met de volgende voorwaarden. Dan bind je in het contract, in de techniek... aan een juridische constellatie die een werking heeft in de externe wereld. Die we kennen ook. Die we kennen, waar rechtspraak over is. En dan... Want je zal toch op de een of andere manier... juist in zo'n hele fluïde en eigenlijk gedislocaliseerde omgeving... zul je juist ook om toch enige vorm nog van... denk alleen maar aan belastingproblematiek... wat je zelf zo even schetste... zul je toch een soort van identificatiemoment moeten hebben. Hoe zie jij die relatie tussen die thematiek van datasoevereiniteit aan de ene kant... en heel het vraagstuk ook van, laten we zeggen, misschien wel een Europese antwoord in dit hele proces. Anders dan wat China doet en weer anders dan de Verenigde Staten. En die idee van die coöperatie? Ik zie coöperatie even... even in de brede zin van het woord governance, dus inderdaad die confrontatie met de echte wereld. En dat moet echt opgelost worden. En daar ligt ook de kans. En ik denk daar ligt ook de kans vermoedelijk voor de financiële wereld... om daar die innovatie in te doen. Want de financiële wereld is namelijk heel erg goed in die verbinding maken... tussen de fysieke wereld en de juridische wereld en dergelijke. En er is gewoon behoefte aan dat soort dienstverlening. Want als jij in de DeFi actief wil zijn als burger... de geeks hebben niet zoveel dienstverleners nodig... maar die middleman die is heel hard nodig om juist die diensten voor de grote massa aan te bieden. Dus heel concreet, waarom kan ik nog steeds niet mijn Bitcoin-paswoord bij de bank uploaden? Terwijl ik wel mijn euro's mag uploaden daar, maar mijn Bitcoin-paswoord niet. Dat lijkt mij ideale dienst die ik zo bij een bank zou afnemen. Ik denk, waar blijft dat? Of mijn andere bezit-tokens die je hebt... Maar nu zit iedereen te handels op zijn computer, dat kan allemaal verdwijnen en zo. Maar een bank is daar juist heel erg op ingericht. En dat zijn typisch de middleman dingen. Mm-hmm. En dan val je gewoon in de normale governance die er al is, in de wetgeving en dergelijke. Maar terug even naar die coöperatieve structuur. Goed, een land is eigenlijk al een soort coöperatieve structuur als je het heel groot maakt. Het is mooi het opschaalt. Het is mooi opschaalt, hè? Veel van die DeFi-projecten die worden ook door een community gedaan. Die maken met elkaar afspraken eigenlijk. En daar zit een heel spectrum in. Bitcoin is het meest extreme en dan heb je steeds... En hoe meer afspraken je maakt en hoe meer iemand ervoor aanspreekbaar is, hoe meer centralisatie ervoor is. Nou, dat heeft ook zijn plek in de DeFi-wereld. Want er zijn inderdaad bedrijven die DeFi-dingen doen, maar die kunnen dingen snel en goedkoop. Omdat ze gecentraliseerd zijn, kun je heel snel dingen doen. Maar zodra het gedecentraliseerd wordt, dan gaan dingen weer langzaam. Hè. Dus de decentralisatie is geen doel op zich. Maar een governance is er namelijk altijd. Ook zelfs Bitcoin heeft een governance. Hè. Want uiteindelijk, hoe minimaal die ook is, je kunt Bitcoin... verandert zichzelf. Gaat wel heel moeizaam. Hè? Dat is ook een van de features van Bitcoin. Maar het is er wel. Het is maar weinig geformaliseerd. Maar dus in overal waar mensen samenwerken, even filosofisch gezien, ontkom je niet aan vormen van afspraken. Structuur en meedoen. Je doet mee of je doet niet mee. En je hebt bepaalde regels. En dat is hier niet anders. En dat is inderdaad los van de techniek. Af hoeveel slagkracht een coöperatie heeft versus een gecentraliseerd bestuur. Ik herinner mij VVE-vergaderingen waar ik met de handen in het haar zat. Dit is misschien ook het moment om plaats te maken voor een nieuwe gast. En dat is Johan van der Nesten, directievoorzitter van Uniwe. Ja, en inderdaad. Hij schrijft door. Ja. Welkom. Zo, dank je. Johan, we waren al goed bezig met de coöperatie. Ik zat te popelen. Ja, dat dacht ik al. Dus laten we daarmee meteen van start gaan. Jullie zijn een coöperatie. Ja. Hoe luister jij naar dit hele gesprek van begin tot einde? Nou, met heel veel plezier eigenlijk, want die coöperatie van ons is 227 jaar, gaat die terug in de tijd. Mm-hmm. En dat was ook een decentralized finance model, uiteindelijk. Ja, die paar boeren die tegen elkaar zeiden van, die stallen fikken wel eens af. Zullen we proberen om dat te voorkomen met elkaar of te beperken. En als er dan toch wat gebeurt, dan helpen we elkaar ook. Ja. En die gedachte is natuurlijk... Dat was eigenlijk al een soort afsprakenstelsel. Dat was een afsprakenstelsel. En het interessante van het afsprakenstelsel
is dat het een shared governance model was. Hè? Dus je deed dat samen, er was er niet één de baas van. Dus dat hielp heel erg. En omdat men zicht had op elkaar, was er natuurlijk ook een vorm van sociale controle, waardoor dat vertrouwen er was. Dus dat hielp natuurlijk gewoon ontzettend goed in die tijd. Ja. En heel eerlijk gezegd, ik denk dat die gedachte, dat die nog steeds springlevend is, die behoefte steeds groter is. En ik denk dat we die coöperatie met een gerust hart weer dat model naar voren kunnen schuiven. Ja. Nou, en dat gebeurt ook. Ja, en heel mooi. Laten we daar ook nog met elkaar verder over nadenken. Nou bracht Simon natuurlijk zo even een belangrijk thema in het spel. Ik heb jaren geleden in een heel andere context voor actuarissen als iets vergelijkbaars eigenlijk aan de orde gesteld. In hoeverre berekenbaarheid, ook van risico, niet op gespannen voet staat met de gedachte van zowel de vrijheid van de persoon en het idee van de solidariteit van het verzekeringswezen. Ja. Ja, dus wanneer we natuurlijk in toenemende mate, en dat zie je ook eigenlijk rond big tech gebeuren, maar wanneer steeds meer informatie kan worden meegenomen door partijen ook in de transacties die ze met jou eventueel willen aangaan en de risico's die daaraan verbonden zijn, wordt daarmee eigenlijk niet het hele traditionele verzekeringswezen ondermijnd? Ja, nou, dat ben ik deels. Ik ben zelf een van die aanstichters geweest, omdat ik betrokken ben geweest bij het ontwikkelen van een paar nieuwe verzekeraars in Nederland. Heel erg data gedreven. En in het begin dacht ik, dat is gaaf, weet je, met data. Je kunt gewoon hier beweging maken. En hoe beter jij dat spel speelt, dan win je van de concurrent. Maar en dat gebeurde ook, dus daar kon je voorsprong mee opbouwen. Tot je op een gegeven moment in gesprek komt ook met DNB. En die voelt ook wel van, ja, hier is wel wat aan de hand. Ja. En dat je ook zelf begint na te denken. Waar houdt het op, zeg maar, dat je het verschil kan maken ten opzichte van de concurrentie? En waar staat solidariteit echt op het spel? Nou, laten we gewoon heel eerlijk zijn, bij autoverzekeringen doen we dat al 25 jaar minimaal. Ja, dus, niks aan de hand. De schadevrije jaren. Precies. Maar op een ander thema, dus arbeidsongeschiktheid, dat is wel even al wat anders, zeg maar. Ja. En dan zie je twee dingen gebeuren. Je ziet een overheid in de kramp schieten, dus die zien dat sommige mensen zich helemaal niet meer verzekeren. Dus die beginnen te praten over een verplichte verzekering voor ZZP. Ja. Maar je ziet ook initiatieven waar partijen, mensen zeggen, elkaar gaan opzoeken. Nou, dat begon eerst met broodfondsen, nog niet zo heel spannend. Maar nu zijn er ook wel gewoon artsengroepen van 80 man die zeggen, wij gaan geen dure AOV meer kopen. Joh, we leggen de basis gewoon in. En als er wat gebeurt, betalen we uit dat bedrag. Dat bedrag blijft ook van hen zelf. Hè? Dus, daar betalen we het uit. En als we niets hoeven uit te keren, blijft het ook van ons. En alleen de excess of loss, dus als het echt grote klappers zijn, die herverzekeren we wel. Maar ja, dat doen wij als verzekeraars zelf ook. Dus dat is niets nieuws. Maar daar zie je dus wel degelijk. Je ziet dus twee dingen. Je ziet de verkramping in die markt ontstaan en bij een overheid. En je ziet nieuwe modellen ontstaan. Dus ook die werking van die markt. Ja, moet daar regelgeving op komen? Want als je gaat, dat is natuurlijk een van de vraagstukken van we kunnen de markt zijn werk laten doen. Misschien eerst maar eventjes douwen. Ik bedoel, dit is een coöperatieve structuur. Je zou natuurlijk hele heftige afspraken kunnen maken als coöperatie. Mogen we eventjes je DNA zien voordat je lid wordt? Ja, maar dit is het hele fenomeen, hè, waarvan je hebt een coöperatief stuk en een competitive stuk. En eigenlijk dat continu uitvogelen waar dat ligt en die balans, dat is één. En ja, je zit heel snel op inderdaad ethisch maatschappelijke vraagstukken. Het leuke of interessante... het is voor mij ook eigenlijk, je kan natuurlijk wel spreken over een afsprakenstelsel en dat kun je natuurlijk binnen een coöperatie organiseren. De vraag is natuurlijk, zit daar nog een niveau boven? Hè? Dus is er nog een toezichthouder die moet zien op wat voor soort afspraken hier eigenlijk worden gemaakt? Nou, de toezichthouder moet vooral kijken of het getoetst moet worden aan de doelen van waar. Dus dat er geen mensen uit de boot vallen bijvoorbeeld. Nou ja, of die mensenrechten waar we het zo even met Simon over hadden. Ja, dat iedereen toegang houdt tot die diensten. En dat mensen die uitgesloten zich voelen, dat die ergens naartoe kunnen escaleren. En dat is natuurlijk van alle tijden. En dat is bij DeFi natuurlijk, dat zal niet anders zijn in een andere technologische situatie. Dus wederom het punt van Simon. Ja, we hebben eigenlijk de basic requirements voor dit soort diensten, die zijn wel inmiddels wel een soort van uitontwikkeld. We moeten ze vooral bewaken en kijken inderdaad. Want door die digitalisering zijn jullie allemaal
heel veel datagedreven, coole verzekeraars gaan bedenken. En gaandeweg kom je erachter van, we hebben toch een gezamenlijk belang ook nog, ook al concurreren we met z'n allen. Herken jij dat, Teunis, dit dilemma? Nou ja, uiteraard. Kijk, ik denk, er zijn inderdaad verschillende manieren waarop je vanuit overheid-toezicht dit kan oplossen. Enerzijds kun je zeggen van, als een coöperatie met bepaalde afspraken de krenten uit de pap vist, want dat is dan het maatschappelijke risico. Dat willen we niet toestaan. Nou, dan moet je dus echt op microniveau eigenlijk als overheid gaan bepalen, welke soort afspraken vind ik oké. En dan krijg je dus een berg regelgeving. En hoe doe je dat wereldwijd? Je begint inderdaad, dan kom je weer op het vraagstuk op welk niveau moet je dat doen. Doe je dat op het niveau van een land? Naarmate de techniek natuurlijk... omdat hij maar opschaalt. Stel, en daar zijn we gelukkig nog niet, maar stel dat je uiteindelijk naar collectieven gaat die landen overstijgen, dan zul je ook qua overheid naar dat niveau moeten stijgen om te voorkomen, en wat in het eerste gesprek al langskwam, dat de machtsverhouding tussen overheid, die uiteindelijk wat mij betreft toch de baas moet zijn en de kaders moet aangeven om te voorkomen dat die machtsverhouding uit het lood want er zijn natuurlijk inmiddels gewoon wereldwijde verzekeraars, toch? Ja. Dus dat zijn we, absoluut. En aan welke regel ben je dan nog gebonden? Aan die van China, die van Rusland, die van waar... Hoe vrij ben je daarin? Op dit moment is dat nog vrij duidelijk geregeld in de verzekeringssector. Hè? Dus dat is gewoon waar de hoofdvestiging zit van een verzekeraar. Daar is het toezicht plaats. En als die subsidiaries heeft ergens in een ander land... Maar als ik nou een ziekenkostenverzekering zou willen... ik overzie het nog niet eens hoor, maar... of iets anders, maakt me niet eens zoveel uit. Maar waarin ik misschien wel naar iets in de cloud ga, waar het niet eens duidelijk is waar het gevestigd is. Nou ja, kijk, wat je nu nog ziet, is natuurlijk dat weliswaar verzekeraars, die zijn natuurlijk internationaal, maar de verzekeringsmarkten zijn nog nationaal. Dus ook de ruimte voor verzekeraars om eventueel verzekerden te selecteren, dat is allemaal nog nationaal. Dus ik denk dat we nu nog in een situatie zitten waarin die nationale overheid... Die heeft die grip, die heeft die grip nog wel. Maar de grote vraag is inderdaad, waar gaan we naartoe in de toekomst? En dat durf ik ook niet te zeggen. Maar ik denk wel, the only way is up wat dit betreft. Dus dan zit je in Europese context al heel gauw naar de EU te kijken. Het is wel interessant, hè? Je ziet toch wel beweging ontstaan dat er ook een soort van toezicht ontstaat buiten instituties. Dus je ziet nu bijvoorbeeld, wij worden nu, dat zal binnenkort bekend worden, maar we zijn door Amnesty International als verzekeraars en banken beoordeeld. Hè? Nou, en als je ziet hoe ver dat gaat en op welke facetten gekeken wordt en hoeveel belang daar al aan gehecht wordt door ons, van jeetje man, daar moeten we wel wat mee gaan doen, zeg maar. En daar zitten al deze facetten komen daar ook wel aan bod, zeg maar. Waar beleg jij in? Wat verzeker jij in ons geval? Is dat duurzaam? Nou, dat soort modellen. Dus je ziet wel nieuwe vormen van toezicht ontstaan eigenlijk. Ja, is dat geïnstitutionaliseerd? Nee, maar ik denk wel dat in ieder geval mensen in een samenleving daarna gaan kijken. Dat is waar. En dat is denk ik zonder meer een trend. Het gevaar is natuurlijk wel dat dan op dat moment bijna een nieuw soort marktprincipes gaan domineren. Namelijk... wat is jouw imago? En dat het imago je als bedrijf kan maken en breken, maar dat je ook kwetsbaar wordt voor hetzes, voor, laten we zeggen, een hypermoralisme. Dat je eigenlijk juist niet meer per definitie een rechtsstaat of een rechtsorde als grondslag meer neemt, maar meer van wat is opportun gegeven de publieke dynamiek. En dat is ik vind het dat dus zo, je kan wel zeggen, wij reageren daarop, maar de vraag is toch ook of dat nou een wenselijke situatie is. Hè? Ja. Nee, dat klopt. ESG is zo'n onderwerp, denk ik, waar je publiek... Nou, leg toe. Nou, dat is op milieu en sociaal. Ja. Oh, zo, ja. Waar je voor moet rapporteren steeds meer als instituut. En dat is inderdaad best wel maatschappelijk en mediagevoelige onderwerpen zijn dat. Maar nog een ander interessant, wat mij rondom DeFi dan fascineert, rondom dan verzekeren en dat hele coöperatieve aspect, want dat zit gewoon ingebakken in verzekeren. Je doet het met elkaar, is dat je door DeFi in één keer de drempels verlaagd kan maken om dus ook globaal mensen te betrekken bij het afdekken van risico's. Ja. Dus bijvoorbeeld, er is inderdaad verzekeraar, ik geloof dat Nexus Mutual heet.
Die dan, waarbij jij gewoon cryptografische tokens kan kopen, waarmee jij in de risicopool kan deelnemen van die verzekeraar. Nou, dat is inderdaad grenzeloos. Dat zit niet aan een jurisdictie vast. Je kunt dat gewoon in de cyberspace aanschaffen. Insteken. Wat houdt dat in? Want ik begrijp het nog niet. Dat zal waarschijnlijk de kijkers ook wel. Ja, dus je koopt gewoon een soort cryptografisch muntje. Ja? En die timmen je vast aan die verzekeraar. Zeg je aan die verzekeraar, nou, je mag hem bewaren en ik doe mee in het risico. Welk risico? Het risico van claims. Die verzekeraar die verzekert. Dan beleg ik eigenlijk. Je belegt eigenlijk. Ik beleg eigenlijk in een verzekeraar. Ja. Met zo'n met dat en dan kun je rendement op krijgen of niet. En een ander interessant voorbeeld, die is meer uit de paymentswereld, is waarbij... Even voor mijn beeld, Douwe, en het unieke daarvan is dat ik dus niet aandelen op de beurs koop van het desbetreffende verzekeraar, maar gewoon direct in... Ja. Dus zonder bemiddeling eigenlijk gewoon stap in zijn kapitaal. Ja, en dat is heel erg direct. Ja. En daar sla je heel veel dingen mee over in één keer. En, en dan kan je over de hele wereld mensen in participeren. Dat is een fascinerend idee uiteindelijk. En dat is super coöperatief, alleen even op wereldschaal. En een andere is in de paymentswereld is ook een protocol. Waarbij je als tokenhouder kan je dus participeren in het transactierisico. Van die ene flitsseconde dat er een transactie gedaan moet worden. En een partij dus even los van elkaar zijn over kan hij nou wel of niet betalen. Kan jij als tokenhouder, de token heet AMP, kan je daarin in meedoen. En als die transactie geweest is het risico weg. Maar dan is er wel een kleine fee voor dat risico. Nou, nu nemen instituties die risico's. Ja, dus dat geld wat nu verzameld wordt over zo'n hele keten, kan zomaar in zo'n kunnen mensen over de hele wereld in één keer meedoen in het afdichten van zo'n transactierisico. Nou, Dus het zijn wel hele extreme producten op een bepaalde manier. Die worden echt mogelijk door die ICT. Hè? Dit is, het is echt wat de technologie zelf nu mogelijk maakt. Dus coöperatie zit daar ingebakken. Want de software is open, je kunt alles controleren, je kunt zelfs meedoen in het aanpassen, je kunt het ook verbeteren als je dat zou willen. Er zitten ook governance tokens omheen, dus die protocollen hebben ook dus een aparte mogelijkheden om governance te doen, om mee te doen in de evolutie van dit soort technieken. Nou, dat is echt een punt en veel dichter bij huis kijken wij daar ook naar. Kijk, als je coöperatie bent, ben je in de verzekeringssector zoals wij zijn. We hebben geen winstoogmerk. En wij vinden het juist heel boeiend om die shared governance te leggen juist bij onze leden. Want we zijn van en voor leden. En dan kan je ook naar dat solidariteitsprincipe weer gaan kijken. Want dan kan je hen gewoon heel erg betrekken. Eigenlijk hen in de positie zetten om te beslissen over hoe wij ons gedragen. Ja, kijk, maar ik denk dat dat wel cruciaal is. Hè. Op de een of andere manier, dat is ook het gevaar van dit hele gesprek. Voor je het weet valt het je duizelen. Nee, maar we hebben het ook gewoon over Jan en Piet. Hè. Of John en Anita, of hoe je ze ook wil noemen. Of Abdullah en Fatima. En wat hebben die hier nou mee te schaften met het hele verhaal? En je wil uiteindelijk, en je kan zeggen, ja, maar ze gaan wel de gevolgen ervan merken. Natuurlijk, dat zal ongetwijfeld. Maar je probeert ergens toch een soort van ankerpunt te hebben voor die gewone burgers. Van, wat gaat dit nou voor de gewone burger brengen? En dan gaat het er toch ook om dat ik een partij moet kunnen vertrouwen. Dat ik op de een of andere manier het gevoel heb, ze houden ook nog een beetje rekening met mij. Ik zit er niet alleen in voor de money, maar het heeft toch iets te maken met een vorm van sorry. Ik bedoel, de reden dat mensen bij jullie komen zal toch niet zijn vanwege de inventiviteit van het financiële product, maar gewoon... Nee, dat is toch het verhaal wat daar aan vast zit. En ik moet zeggen, in die technologie zeg ik van, je vroeg daar net naar, hoe vond je die solidariteit en met al die algoritmes? Nou, dat toezicht op die algoritmes is heel belangrijk. Maar wat wij nu zeggen, onze koers die we gaan varen dat is echt datasoevereiniteit. Dus wij gaan aan onze leden vertellen, wij kunnen je data goed gebruiken, ten behoeve van de totale groep. En dat solidariteitsbeginsel. Maar ons uitgangspunt is, we vragen het alleen op het moment dat we het nodig hebben. En daarna geven we het ook weer terug. We gaan daar niet verder. Dus dat is eigenlijk dat gesloten systeem van de blockchain. Dus eenmalig, mag ik even jouw data nu gebruiken? Ja, prima. Met toestemming, met consent. En daaraan gaan werken.
om in ieder geval een stap te maken in dat vertrouwen. Want dat vertrouwen is natuurlijk weg. Steeds meer als je daar gewoon Jan op de straat vraagt, dan zullen ze zeggen, ja, weet je, joh, die banken die gebruiken dat allemaal voor zichzelf en die verzekeringsmaatschappijen. Het adagium gaat nog steeds op met hun dikke bonussen en die grote gebouwen waar ze zitten, die heel ver afstaan van de... Wij hebben gezegd, nee, daar willen we een doorbraak op hebben. Dat vertrouwen moeten we herstellen en dat kunnen we doen door datasoevereiniteit te gaan bieden, zeg maar. Nou, dat is stap 1. Nou ja, want dat raakt ook aan dat thema wat Teun is inbracht. Van, ja, uiteindelijk wil je van die digitale wereld toch ook naar die reële wereld. En wil je gezien worden of gehoord of iemand, wanneer je met pech zit, die jou helpt. Die op de een of andere onder andere, die je door ergens dus... een soort van solidariteit opbrengt. Ja. Hè? Dus voor mij toch nog steeds altijd het verlossende moment... als je een keer met pannen aan de kant van de weg staat... Hè, dat je die telefonisten van de ANWB aan de lijn krijgt. En waarschijnlijk zit er een hele digitale infrastructuur enzovoort achter... maar gewoon die telefonisten en dat dan zo'n geel autootje aankomt... Ik bedoel, daarvoor betaal ik... Maar het is wat dat betreft wel interessant dat we het nu in het gesprek hebben over dat de coöperatiestructuur misschien wel goed past op DeFi. Ja. Hè? Terwijl tegelijkertijd ik toch wel het gevoel heb dat in crypto en DeFi dat daar wel een liberale, zo niet een libertaire, neoliberale wind waait. Hè? Precies. Voor veel mensen is echt de focus op individuele vrijheid, autonomie, niemand hoeven vertrouwen. Je bent Wilde Westen, je bent on your own. Hè? Dus je kan zelf zorgen dat het goed gaat en als het fout gaat, moet je zelf op de blaren zitten. En als je dan nog Simons motto over mensen worden toch vaak gedreven door hebzucht, overigens, greed is good was een van die neoliberale mantra's. Als je dat dan nog erbij denkt, denk je van ik zie het toch anders hoor. Ik zie toch wel een spectrum ontstaan. Want er zijn inmiddels ook gereguleerde cryptobedrijven, Coinbase naar de beurs. Er is steeds meer aandacht voor. Inderdaad, die liberale wind is er. Maar dat was echt 5 jaar geleden sterker dan nu. Want dat is natuurlijk onderdeel van die opschaling. Ja. Nee, ik hoop het. Hè, want ik denk uiteindelijk is dat ook keuzes die we met z'n allen moeten maken. Hè. Ik bedoel, je komt toch bij de onvermijdelijke eindconclusie. Het is uiteindelijk gedrag. Hè. Alleen met gedrag krijgen we de vleesconsumptie omlaag. En als we inderdaad willen dat er een meer coöperatieve wind waait in DeFi... dan zul je als gebruikers uiteindelijk die keuzes moeten maken. Nou ja, en dat is denk ik wel, er is natuurlijk ook een gedragsverandering al toen bij toen die hele hype rond bijvoorbeeld Bitcoin opkwam. Ja, er zijn natuurlijk ook gewoon heel veel mensen gewoon ingestapt die dachten van lekker winst maken op de korte. Ik bedoel, dat is van alle tijd, hè? Dat is bij de tulpenmanie ook gebeurd. Maar een gedragsverandering eigenlijk in een fundamentelere zin, dat je zegt van we willen hier samen iets goeds doen voor elkaar. We zijn niet alleen maar meer afhankelijk van centrale overheden of centrale partijen, maar we kunnen zelf iets doen. Ja. Maar dan heb je wel een goed verhaal nodig, toch? Ja. Nou, ik vind dat wij wel zo'n goed verhaal hebben. Dat is een heel ander voorbeeld. Maar je kunt ook weer een stukje terug naar ouderwetse ruilhandel. Dus we hebben onze footprint in die agrarische sector. Ja. Nou, die boeren die krijgen een bak ellende over zich heen gestort, over toezicht gesproken. Ja. Die hebben daken en die liggen helemaal vol met asbest meestal. En daarvan hebben we gewoon over nagedacht. En met een aantal partijen gezegd, joh, wij gaan die daken vergroenen. We zorgen dat die boer het niks kost. Het enige wat hij toestemming voorop moet geven is dat hij 20 jaar de opbrengst van die zonnepanelen aan ons geeft. Ja. En wij zorgen dat is eigenlijk een heel circulair systeem. Waarin je eigenlijk een heleboel dingen eruit haalt. Want je hebt geen aparte partij meer nodig die dat dak gaat verzekeren. Je hebt niet meer een inspecteur nodig die apart elk jaar die installatie komt controleren. Want dat ligt gewoon allemaal bij de verzekeraar. En je hebt een energiepartij die zorgt dat het goed gecirculeerd wordt. Dus dan trek je eigenlijk een heel stuk financiën gewoon uit de keten. Wat jij ook zei, je kunt die keten verkorten. Met die tokenisering in die pool stappen. Maar dit is ook een vorm. Nou, dat is ook wel een mooi voorbeeld. Hè? Je kan zeggen, er zit misschien uiteindelijk, heb je natuurlijk die zaak doorgerekend en zit er een financieel plaatje achter. Hè? Want je zegt, je hebt niet voor niets over 20 jaar. Hè? Natuurlijk, ik ben geen Sinterklaas. Maar de transactie is natuurlijk van een andere aard. Ja. Dat je eigenlijk, het is een dak versus gebruik. En ik bedoel, dat is wat je dan uitwisselt. Ja. En in hoeverre speelt dan zoiets als DeFi daarbij een rol? Ja, want had je dit ook niet 20 jaar geleden op papier kunnen doen dan?
Ja, dat denk ik wel. Dus dat is wel, daar zit het meer, het DeFi zit dan meer... Nou, het DeFi zit hier meer dat je gewoon überhaupt een stuk financieel systeem afbreekt, wat er niet meer is, zeg maar. Dus dat kan ook, hè. Dus dat je zegt van, joh, dat is ook een van de poten waar wij naar kijken. Zo kunnen we nou lokaal en coöperatief samenwerken, waar wij ons vooral richten op het voorkomen en beperken van schade, waardoor je een heel financieel systeem niet meer nodig hebt. Dat is ook een vorm van gedecentraliseerd met elkaar wat doen, maar is een iets andere uitleg, zeg maar, van hoe we er vandaag over praten. Als je hem nog geavanceerder maakt, dan komt dat misschien wel weer in beeld. Dat het afhankelijk is van het aantal omwentelingen van de windmolens die hij heeft. Of, je kunt het natuurlijk qua data kun je met alles gaan vullen. Die data en die technologie gaat ons wel helpen om daar veel meer vorm aan te geven. Precies. Ja, dan zie ik hem wel voor me, Douwe. Nou, dus echt een goed voorbeeld van inderdaad hoe je een propositie heeft. Ik vroeg net van wat betekent het voor de mensen in het land. Nou, hier heb je het over ondernemers in het land. Maar dit is heel concreet. Dit is heel concreet. Maar dit zou je in de buurt ook kunnen doen natuurlijk. Dat gebeurt ook. Daar hoef je helemaal geen boer voor te zijn, toch? Nee, we kijken ook breder. We zijn nu aan het kijken van hoe je dat hier niet zo ver vandaan in het Westland... dus veel tuinbedrijven, hoe kunnen we daar een vorm aan geven? Ja. En wat we vooral doen is kijken, hoe kan je de leden aan het stuur zetten... En ze zelf laten bepalen ook wat er bijvoorbeeld met overwinsten gebeurt. Dus governance. Dus die governance, die leggen we daar neer. Dus dat herstelt vertrouwen. En of ze het gaan geven aan een studiefonds gaan geven voor kansarme kinderen... of dat ze het gewoon zelf in hun eigen bedrijf voeren, dat maakt niet uit. Maar daar kijken we wel naar. Ja, we hebben het inderdaad over bestuursstructuur. Hè? Want governance, ook dat moeten Jan en Piet nog gaan begrijpen. Dus de manier waarop iets wordt bestuurd. Maar nog even dan je zou... Soms denk ik ook wel eens, de financiële sector is al best wel decentralized. Hè? Zeker de wereld van transacties en payments. Hè, is eigenlijk van oudsher, zou je ook van kunnen zeggen, is een soort van decentralized finance. Want je hebt allemaal die aan elkaar gesleuteld zijn door een bepaalde governance. Want je hebt allemaal actoren en je bent een soort van, je kunt zelf kiezen. En, dus die traditie van juist die samenwerking zoeken, die zit er al in. Dus het is niet een hele grote stap, wil ik maar zeggen... Om ook zo'n nieuwe technologie, zo'n technologische wind te omarmen als industrie. Is dat nou iets, Teunis, ik had het er al zo even over. Hè, waar jullie als bank zijn natuurlijk bezig met ook nadenken over. Kijken jullie ook naar wat de verzekeraars doen op dat punt? Is dit een, laten we zeggen, want ik bedoel, jullie doen zelf ook verzekeringen. Dus is dit een denkbaar traject? Nou, wij bieden niet zelfverzekeringen aan, maar dan hooguit als tussenpersoon. Vroeger. Oké, excuses. Kijk, er wordt in zoverre wel naar gekeken dat eigenlijk vooral ook rond de ethische discussie over data. Welke data kun je gebruiken en welke niet? Want die is inderdaad in die verzekeringssector ligt wat dit betreft voor. Nou, autoverzekeringen kwam al langs. Dus ook wij zijn natuurlijk bezig met vraagstukken rond data. Welke data hebben we van klanten? Welke data kunnen we gebruiken? Wat zouden we ermee kunnen doen? Wat zouden we ermee willen doen? En wat zijn daarvan de ethische aspecten? En daarvoor is natuurlijk de discussie zoals die in het land van de verzekeraars wordt gevoerd... voor ons ook wel interessant. Nou ja, kijk, er is natuurlijk afgelopen jaren natuurlijk een hele brede maatschappelijke discussie... of misschien niet eens echt een discussie, maar... misschien wel verontwaardiging ontstaan rond de financiële sector. Met name na 2008 is dat natuurlijk toch behoorlijk heftig geworden. Nederland is ook een land waar die discussie heel lang heeft aangehouden. Misschien zelfs tot op de dag van vandaag zelfs wel een beetje doorwoedt. Ook met beloningsstructuur. Nou ja, jullie voormalige topman is natuurlijk wat dat betreft ook wat gekleurd door dat hele debat. Zie je nou dat er toch bij het publiek een soort behoefte is aan een, laten we zeggen, power to the people? Dus een soort dat er jij gaf natuurlijk voor bij die boeren, maar dat op de een of andere manier het publiek wel de behoefte heeft om meer greep te krijgen op wat er met zijn geld gebeurt of zo. En al dan niet terecht hoor, maar er lijkt toch wel een soort sentiment te zijn waarin... En ik heb voor een deel zelfs de indruk dat de populariteit verklaart, ook onder andere rond Bitcoin en zo. Ja, dat iedereen, misschien ook niet helemaal... telefoon.
Ja, Van ik doe het zelf. De Robin Hood, Precies, de dat Wall is Street ook zo. Bet actie. Dus de hele instant satisfaction en transparantie is in ieder geval bij de jeugd in ieder geval van belang. Ik weet niet, maar dat weten jullie beter waarschijnlijk. Ja, maar dat heeft de markt, zettelt dat zich wel. Hè? Dus een wereld van vergelijken en kunnen... Hè? Dus er zijn zeg maar nieuwe platformen ontstaan waar de traditionele tussenpersoon die transparantie kon schieden, die gaan nu via vergelijkingsmachines en niet alleen op prijs en kwaliteit. Dus die beweging is er wel. Daar komt dat wel degelijk naar voren. Het gevoel van ik heb het goed geregeld en dit is een partij die je kan vertrouwen. Ja. Dus die behoefte is er zeker. Maar ik denk heel eerlijk gezegd dat die behoefte toch ook bij de toezichthouder misschien nog wel een stukje groter is. Als je ziet wat die allemaal doorschuiven naar ons in termen van toezicht en wat ze allemaal verlangen van ons, dat die behoefte daar nog groter is dan bij het grote publiek, heel eerlijk gezegd. En wordt het daar ook beter van, dat toezicht? Ja, kijk, ik vind van niet. Makkelijker of iets? Nee, maar je wil aan de ene kant vernieuwen en het beter doen voor je klanten, maar hoe meer toezicht je over je heen krijgt, ja, hoe meer je bedrijf ook aan het verambtelijken is, zeg maar. Ja, het brengt natuurlijk ook een soort verstening. We hebben het dan tegelijkertijd over de menselijke maat. Ja. En dat is denk ik ook een van de dilemma's waar de hele financiële wereld nu mee te kampen heeft. Van ja, je wil ergens juist ook dat maatwerk leveren en niet alleen maar als een soort digitale apparaat functioneren. Terwijl je tegelijkertijd eigenlijk in toenemende mate op die manier verantwoording moet afleggen. Overigens, ik wil je echt niet de indruk wekken dat we zielig zijn, want we hebben het zelf verdiend. Hè? Dus het over onszelf afgeroepen als sector. En niet zo'n klein beetje ook. Dus het is ook gewoon goed dat het er is. Alleen de balans slaat nu wel op sommige punten heel erg door. Ja. Dus, hoe kijk jij, Teunis, vanuit dat perspectief naar die beweging van DeFi, dus van dat power to the people? Is het... Nou, kijk, wat je sowieso ziet is dat mensen, als het gaat over het gebruik van data, dat ze andere standaarden hanteren wanneer het gaat over techbedrijven, big tech bedrijven, versus wanneer het gaat over financiële instellingen. Ja. We klikken klakkeloos op accepteer voorwaarden zonder te lezen als het gaat over onze telefoon of ons sociaal netwerk. Ja, bij een bank denk je nog eens even goed kijken. En dat is ook begrijpelijk, hè, want het gaat over geld. Het gaat echt wat dat betreft over gevoelige zaken. Tegelijkertijd denk ik wel dat we een deel, gewoon als mensen, een deel van de kritische houding die we ten opzichte van onder andere datagebruik in de financiële sector hebben, dat het goed zou zijn als we die houding ook eens meenemen naar bijvoorbeeld die big tech bedrijven, naar sociale netwerken. Dat we daar kritischer worden, omdat dat is de manier uiteindelijk ook om daar verandering te bewerkstelligen. Maar zouden jullie daar ook niet een voortrekkersrol in kunnen vervullen als banken? Want jullie hebben natuurlijk qua infrastructuur en qua traditie natuurlijk een ongelooflijke kennis rond data en datadelen. Nou ja, kijk, jij zei eerder al van, zou het niet handig zijn als ik mijn wachtwoorden of dat ik die bij mijn bank in de datakluis kan leggen. Ja. Natuurlijk is een datakluis is absoluut een rol die een bank zou kunnen vervullen. Juist ook omdat dat vertrouwen daar zo belangrijk is. Dus ik denk inderdaad, als je het hebt over welke tussenpersoonrol zou een bank kunnen vervullen in een DeFi-wereld, is dit er één. Een bewaarplek van geld, van cryptogeld wellicht, van data en van zaken rond identiteit. Ja, maar het gekke is natuurlijk, nou ben ik nog vrij hoog opgeleid. Ik durf ook wel te zeggen dat ik nog een redelijk algemene ontwikkeling heb en ook wel enigszins zicht heb op wat er in de financiële wereld dan gebeurt, enigszins. En toch, als we dit gesprek hebben met elkaar, maar ook als je er iets verder in verdiept, denk je, tuimelt over elkaar. Je hebt toch gewoon mensen nodig die dit voor je doen. Mensen en uiteindelijk ook overheden. Ik denk, we hadden het straks een beetje over die liberale wind. De nadruk wordt, of eigenlijk, het is heel erg veel eigen verantwoordelijkheid. En wat je bij financieel toezicht, en dat zal breder gelden, natuurlijk altijd, er is altijd een debat. Focussen we op transparantie, waar eigenlijk impliciet dan een beetje de veronderstelling onder zit, dan moeten mensen het zelf maar uitzoeken. We bieden mensen informatie aan, zodat mensen zelf afwegingen kunnen maken. Of gaan we meer richting echt bescherming, of zo je wil paternalisme, waarin de toezichthouder namens de overheid meer directief wordt en zegt van bepaalde dingen vinden we goed, bepaalde dingen vinden we niet goed. En dat is een schuivende schaal die door de tijd voortdurend heen en weer schuift.
maar ook per veld verschilt. Ja, nee, maar goed, daarom gaf ik even het voorbeeld van bijvoorbeeld de ANWB. Dat is natuurlijk ook een bijzondere stuk. Het is een vereniging, geloof ik. Hè? Dat is even zo uit mijn... Maar precies ook omdat dat denk ik zo'n instituut is wat voor mij gewoon heel veel dingen uit handen neemt. Wat ik eigenlijk ik wil er niet allemaal mee bezig zijn. En dat denk ik dus ook, je wil eigenlijk gewoon je kanaal lid van iets worden. Maar daar heb jij voor gekozen. Ja. En er zijn andere mensen die zelf een auto willen klussen. Ja, dus die hou je toch? Dus nee, maar ik ben de overgrote meerderheid. Ja, maar dat ben je ook. En je bent een actief ANWB-lid, hoor ik al. Dus. Ja, maar waar het gaat over deze financiële... Ik bedoel dat misschien dat 1 miljoen mensen daar enige interesse in hebben, maar de meerderheid gaat er toch niet continu mee in de weer. Nee, en als het een massamarkt moet worden, dan hebben we dit echt nodig. Dan heb je toch dit soort partijen nodig? De overheid en de instituties en dat het ook helder wordt en dat je inderdaad met vol vertrouwen daarin stapt. Maar je kunt inderdaad niet verwachten dat iedereen dit allemaal gaat overzien. Totaal niet. Ja, en mee bezig is ook. Maar dat is ook precies het tijdstip waar we nu ook in zitten. Ik denk, de komende jaren liggen er gewoon, ook voor het leiderschap van grote organisaties, juist hier belangrijke beslissingen. En ook om jezelf te positioneren. En inderdaad, de overheid heeft haar taken te doen, ook ten aanzien van scheiding van geld en overheid. En de balans te houden tussen wat de overheid allemaal doet met ons geld en de buitenwereld. Doordat er een buitenwereld is, hou je ook een soort rem erop. Hè? Dus ik vind het zelf heel erg belangrijk dat die balans er is. Maar er is het. En anderzijds grote instituties die enerzijds de kans zien en misschien ook wel een beetje een bedreiging, maar laten we eerst vanuit kansen redeneren. Zijn er heel veel dingen mogelijk, terwijl de eindgebruiker niet eens heel veel hoeft daarvan te merken. Je krijgt vaak gewoon meer voor minder. Dat hebben we vaker gezien met technologische innovaties. En dat leidt uiteindelijk tot de meeste adoptie. Nogmaals, gemak, genot, gewin daarin. Ja, dankjewel. Wil jij nog wat toevoegen, Teunis? Nou ja, ik denk uiteindelijk er is in de keuzes voor het institutioneel raamwerk, dat is uiteindelijk ook een rol van overheid en hoeveel overheid, hoeveel publiek-privaat. Er is geen goed of fout. Ik denk dat moet echt een reflectie zijn van de voorkeuren die in de maatschappij leven. Dus dat maatschappelijk gesprek moeten we gaan hebben. Absoluut, dat maatschappelijk. Dus dit is een eerste gesprek, maar er moeten er heel veel volgen. Want daar moet inderdaad een maatschappelijke consensus over komen. Die zal per land verschillen. Maar dat is echt, gaat niet over wetenschappelijk ja of nee of goed of fout. Dat zie je ook al. Engeland gaat daar een ander antwoord op geven dan Nederland. En België zelfs ook weer een ander antwoord dan Nederland, denk ik. Ja, dus fascinerend. Het gesprek moet gevoerd worden. Ja, heel goed. Ja, wij hebben er gewoon concreet stap op gezet. We hebben gezegd, het is echt heel complex allemaal. Voor een verzekeraar is het altijd goed als er weer nieuwe risico's ontstaan en die kan je verzekeren. Maar in dit geval, alles wat rondom data, technologie en cyber risk zit, zeg maar. Daarvan hebben wij gezegd, nou daar moeten we een beweging op maken. Vooral omdat het zo complex is. En daar zijn we vorig jaar nu mee begonnen, die stap. Om gewoon al onze leden in ieder geval een helpdesk te bieden. 24 uur per dag kunnen ze er terecht. En dat wordt ook al goed gebruikt. En je begint gewoon ze mee te nemen in alle risico's. En daar ook hulp op te bieden. En een stukje basisdekking op te verlenen. Ja. En dat is wel leuk. Wow. Heel mooi. Daarmee zijn we aan het einde gekomen van deze speciale aflevering van Digitale Duurzaamheid. Ik wil jullie in ieder geval hartelijk bedanken. Bert Slachter, Simon Lelyveld zitten nu niet aan tafel. Johan van der Nesten, Teunis Broosens en natuurlijk Douwe Lieklama. Hartelijk dank. En ik denk dat we al kunnen verklappen dat er toch ook een tweede serie Digitale Duurzaamheid aankomt. Kunnen we wel zeggen. Goed idee. Heel goed. Gaan we even door. Dankjewel.